welkom bij de 169e editie van ons Politiek Café Zout. En fijn dat u er allemaal weer bent. In het Zoutvat vandaag een gesprek over de Bongerd. Een debat tussen onze lokale beoogde Tweede Kamerleden René Peters en Lilian Marijnissen. Een gesprek tussen een gastinterviewer en Tony van der Meulen over onderzoeksjournalistiek. En natuurlijk muziek en onze vaste columnisten. Onze partners van Open Webcast zijn ook weer aanwezig, dus als je een en ander nog eens rustig wilt terugzien, dan ga dan naar www.openwebcast.nl of volg de link op onze eigen website www.politiekcafezout.nl. De tijd raast voort, dus laten we snel beginnen. Oud en gewone leerlingen van de Bongerd en hun ouders kwamen in actie tegen het besluit van de directie van scholenkoepel Het Hooghuis om de Bongerd te sluiten. De Bongerd is een kleinschalige school voor voortgezet speciaal onderwijs. Zij vrezen dat de leerlingen bij het opgaan van de Bongerd in de grootschalige scholen van het Hooghuis niet de zorg en aandacht krijgen die zij voor hun ontwikkeling nodig hebben. Vanmiddag in Zout een oud-leerling en een actievoerder. Maak een warm applaus voor Steven en Frans Markezen. Ik kom zo bij jou, Frans. Ik wil eerst even met Steven aan de slag. Steven, je hebt op de Bongerd gezeten. Ja. Kun je ons vertellen wat voor school het is en hoe jij het onderwijs op de Bongerd hebt ervaren? Zeker, zeker. Ik heb 4 jaar op de Bongerd gezeten. Dat is volledig, om het zo even te zeggen. Ik heb het, Steven, kun je iets meer in de... Ja. Ik heb dus 4 jaar op de Bongerd gezeten. Dat is het volledige pakket. Ik heb het beschouwd als een hele mooie, kleinschalige school. Iedereen kent elkaar. Alle leerlingen kennen alle leraren en andersom ook. Dus je komt bij iedereen terecht. Of dat nou je mentor was, of je docent wiskunde of Nederlands bij wijze van. Ik heb er persoonlijk heel veel aan gehad om op de Bongerd gezeten te hebben. Ik denk ook dat er zonder de Bongerd, dat ik dan niet mijn mbo-diploma heb af kunnen ronden. En ook nog met heel veel persoonlijke problemen zou zitten. Die ze daar eigenlijk... grotendeels hebben opgelost. Dus ik heb er zeker heel veel baat bij gehad. Ja. Sowieso goed om te horen, Steven. Je hebt het over kleine klassen, hè? Ja. Met hoeveel mensen zat jij in de klas? Ja, 12 personen ongeveer. Ja. Dan is er genoeg ruimte voor individuele aandacht, hè? Ja, zeker. Zeker. Je werd ook genoeg gegeven, gelukkig. Sorry? Je werd ook genoeg gegeven, ja. Persoonlijke aandacht. Ja, dat is ook de bedoeling van zo'n school, natuurlijk. Ja. Als je nou terugkijkt, hè, maar je hebt net al een aantal dingen genoemd. Wat maakt voor jou die Bongerd nou... die fijne school? Ik denk dat het niet één ding is dat je eruit kan halen dat het waarom het zo'n fijne school is. Het is en de kleinschaligheid en de expertise van alle docenten, want dat is echt petje af voor de docenten. Dat is, ik zeg altijd, het is niet hun werk, het is een levensstijl die ze hebben daar. En je kunt zien dat ze ook echt gemotiveerd zijn om de leerlingen te helpen. En dat is ook wel een van de belangrijkste dingen. En dat heb je als leerling dus ook ervaren? Zeker, ja. Heel dat is natuurlijk ontzettend belangrijk als je dan toch op zo'n school zit. Ja. Ja, als je nou kijkt naar de plannen die het Hooghuis heeft, denk jij dat leerlingen dan dezelfde aandacht gaan krijgen als ze opgenomen worden in het Hooghuis? Zeker niet. Nee. Wij hadden altijd 1 keer in de week moesten wij naar Hooghuis Zuid of Vest. Dat waren zogenaamd ISP-lessen. Een soort praktijkles was dat. Dat was nooit een succes. dat draait al heel lang, alleen het was altijd wel weer bonje of... we konden gewoon niet met de leraren overwerken en de leraren niet met ons, even zo te zeggen. Ze wisten niet wat ze met ons moesten. En ik verwacht niet dat het dan anders zou zijn. Dus als jij vanuit de Bongerd naar een grotere school ging, en dan ook natuurlijk met medeleerlingen, mm-hmm. dan had je ook meteen dat gevoel? Ja, we bleven wel als leerlingen bij elkaar, want samen met groepsdieren natuurlijk. We bleven allemaal wel een beetje bij elkaar aan de tafel en zo, maar... ze wisten niet wat ze met ons moesten. Ik had ook niet echt het gevoel dat ze het probeerden. Ik had het voorbeeld gehad van dat... ik heb wel extra aandacht nodig bij dingen. Als ik een proefwerk had of zo... even rustig doorheen lezen en kijken. En dan komt het allemaal wel goed. Alleen daar gooien ze een oefening voor je neer en dan succes. En ik loop weg en... goedemiddag, zegt de leraar dan. Maar dan zoek ik het maar uit. En daar was jij niet mee gebaat? Daar was ik niet bij gebaat. Nee, zeker niet. Heel duidelijk. Frans... waarom denkt het actiecomité, we hebben het eigenlijk al een beetje van Steven gehoord natuurlijk, dat het slecht is dat de Bongerd gesloten wordt. Heb jij dan nog iets aan te vullen op wat Steven zojuist al heeft gezegd? Ja, dat heb ik zeker.
Het is zo dat ik ben ouder van een oud leerling, overigens, die het heel goed gedaan heeft daar, maar met 2 jaar achterstand daar binnenkwam. Uiteindelijk op het hoogste niveau is geslaagd met allemaal 8's en 9's. MBO heeft gehaald met allemaal 8's en 9's en uiteindelijk HBO is geworden. En dat is geen uitzondering op de Bongert. De Bongert hoor je heel veel dat er meer uit de kinderen gehaald wordt als wat er in eerste instantie in leek te zitten. En van de week werd het heel mooi gezegd, het zijn allemaal pareltjes, maar die pareltjes die moeten wel een beetje opgepoetst worden, zeg maar. Wat gebeurt er nou als die kinderen dadelijk naar een grote setting toe gaan, zoals Zuid of West? Dan ben ik bang dat het zijn vaak kinderen met autisme, PD-NOS, ADHD, allerlei andere, ja, ik noem het altijd vlekjes, maar dat is eigenlijk niet het goede woord, het blijven pareltjes. Maar betekent wel dat die kinderen in een grote setting dreigen vast te lopen. En waarom? Kinderen die naar zo'n grote fabriek toe moeten, de indrukken, de dingen waar ze mee te maken krijgen, die zijn zo overweldigend dat die kinderen sowieso al vast gaan lopen. Ze krijgen te maken met pestgedrag. En niet alleen pestgedrag tijdens de school, maar ook voor en na school. Hè. We hebben tegenwoordig die multimedia. De kranten staan er vol van. Verschillende ongelukken met gebeurd kinderen die het echt niet meer zagen zitten. En we hebben hier een Bongert die zo kleinschalig is dat dat meteen in de kiem gesmoord wordt. Er is ook zoveel deskundigheid dat ze dat meteen kunnen oplossen. En dan zegt het Hooghuis van, maar wij gaan met koersklassen werken, kleine klassen. Nou, als je hoort het officiële plan wat ze hebben, het onderzoek wat ze gedaan hebben, dat wordt maar niet prijsgegeven. We hebben het op de een of andere manier toch in handen gekregen. En als je dan leest dat die kinderen over 6 verschillende locaties verdeeld moeten worden, dan vraag ik me eigen af waar die deskundigheid van die leraren dan moet blijven. Wordt die ook verdeeld over die 6 locaties? Nou, dan komen die kinderen gegarandeerd tekort. Er zijn allemaal goede vragen. Ik neem aan dat die ook gesteld zijn aan het Hooghuis. Hebben jullie daar nog een bevredigend antwoord op gekregen? Of überhaupt een antwoord? Nou, we hebben zeker geen bevredigend antwoord gekregen. Wij zijn na heel veel moeite uiteindelijk in gesprek gekomen met die directie. Die directie beweerde dat wij niet wilden zoals zij het wou. Het enige wat wij gevraagd hadden, of ze s'avonds iemand af konden sturen van die hele grote organisatie om bij ons te inmiddels meer dan 1500 handtekeningen voor behoud van de Bongert in ontvangst te nemen. Nou, dat kon niet op die avond, daar weet ik wel maar meer. Toen hebben wij direct aangeboden om dan de dag daarna terug te komen. En toch werd er gecommuniceerd dat wij het gesprek niet wilden. Nou, wij zijn het gesprek netjes aangegaan. Maar ja, we waren al heel snel klaar. Want er werd eigenlijk in de eerste zin al gezegd, ja, de Bongert gaat gewoon sluiten. Pop, klaar. En ja, dat betekent dat er dan geen ruimte meer is voor gesprek. En ja, goed, een actiegroep is niet voor niks een actiegroep. Allemaal betrokken mensen. Ouders van oud-leerlingen, ouders, leerlingen. En als je dan weet dat ze dus een onderzoek doen waaruit zou blijken dat het zo goed zou zijn voor die kinderen, dan worden een paar belangrijke groepen vergeten. Want in het hele onderzoek zijn de kinderen niet betrokken, de MR niet betrokken, ouders niet betrokken, ouders van oud-leerlingen niet betrokken. En alle argumenten die er eventueel komen voor behoud van de Bongert, die worden zo van tafel geveegd. Nou, als je weet dat de Bongert een school is die een paar jaar terug nog als beste school van Nederland met een 10 werd gewaardeerd. Kun je teruglezen bij Omroep Brabant als je dat wil. Met een 10. Dan moet je daar als Ossenaar trots op zijn. Op zoiets. Want hier in de hele omgeving is niet zoiets. Er is geen tweede Bongert. En dat gaan wij nou eventjes zo weggooien. En als we dan een wethouder horen zeggen, als wij vragen van wilt u ons ondersteunen met in ieder geval het verzoek om de Bongert te behouden. Daar hoeft hij nog niet inhoudelijk op in te gaan, want inderdaad, de politiek gaat er inhoudelijk niet over. Maar je kunt wel als politiek zeggen, we vinden het heel belangrijk dat dit voor ons behouden blijft. Ja, als het goed is, afgelopen donderdag is het natuurlijk ook in de gemeenteraad is het geweest. Nou, er is een stemming geweest, omdat er een aantal mensen niet aanwezig waren, was geloof ik gelijk spel. Maar ja, de intentie was er wel, ja, om inderdaad Kees van Geffen, de wethouder, opdracht te geven om in gesprek te gaan met Hooghuis. Ja. Nou, laten we even ervan uitgaan dat het bij de volgende
gemeenteraad wel er doorheen gaat en dat die stemming ook doorgaat. Wat verwacht jullie dan van de wethouder? Nou ja, goed, ik verwacht dan van de wethouder, want hij krijgt daar in principe opdracht voor van de raad, dat hij zich toch hard gaat maken, in eerste instantie ook voor behoud van de Bongerd. Dat is onze eerste inzet. En anders in ieder geval dat er beter gecommuniceerd wordt met ouders, leerlingen en oud-leerlingen. Want ja, die oud-leerlingen, wat hebben die nou voor belang om nog actie te voeren, zou je zeggen? Ja, Frans, je roert het al aan. Hè? Dat was ook wat ik las. Van, dat werd unaniem wel gedragen. Dat de wijze van communicatie vanuit het hooghuis uitermate belabberd is geweest. Kun je daar iets van voorbeelden geven? Hoe dat is gegaan? Ja, er is niet gecommuniceerd. Het is in principe gewoon medegedeeld. En de ouders hebben een briefje gekregen dat in 2019 de Bongerd weggaat. Ik heb het in de pers gelezen en toen had ik meteen zoiets van, wat gebeurt er me nou? Ik heb zelf geen enkel belang meer, want ik heb geen kinderen meer die nog naar die school moeten. Maar ik heb wel kleinkinderen die een of ander zit nu in reek op school. Misschien moet die nog ooit naar de Bongerd. En wat gebeurt er nou als we dit wegdoen? Iets wat goed is. Ze hebben mij altijd geleerd. Oude schoenen niet weggooien voor je hele goede nieuwe hebt. Waarom ga je iets wat hartstikke goed is, wat bewezen goed is, inleveren voor iets wat heel ongewis is? En ik wil wel eens zien dadelijk wat er dan gebeurt met die kinderen die wel vastlopen. Want waar moeten die dan naartoe? Naar Nijmegen of naar Arnhem? Of waar moeten ze naartoe? We hebben hier in ons iets waar gewoon fantastisch is. Dat moet je behouden. Steven, ja. Communicatie, wat vind jij ervan? Ja, ik vond het zeer beperkt vanuit het hooghuis. Ik heb ook van verschillende docenten teruggehoord dat het ook gewoon... Het was een mededeling op de dag voordat het openbaar bekend werd en daar moesten ze het maar mee doen. Het was verder niet... er werd niks gevraagd of dergelijke. Het was gewoon een mededeling tussen het eten door en succes ermee, jongens. Stel je voor, Steven, Kees Vergeffen zit in deze zaal. Ja. Waar zou je tegen hem, wat wil je meegeven? Nou, ik wil hem sowieso meegeven dat hij zich, dat ik hoop dat hij zich in gaat spannen voor de Bongerd. Dat er alles, voordat er iets gebeurt, alles duidelijk is hoe, wat. En stel het werkt niet, wat dan? Wat moeten we dan met die leerlingen? Laten ze dan maar gewoon thuis zitten? Of? Nou ja, het heet voor de gemeenschap. VDG, hè, voor de gemeenschap. Nou, deze gemeenschap, OS, mag een Bongerd gewoon niet verloren laten gaan. Als je voor de gemeenschap bent, dan ben je ook voor kinderen pareltjes, kinderen met een vlekje, zeg het maar. Dan mag je die niet verloren laten gaan. Dat is onmogelijk. Dat zou de grootste fout zijn die welke, en ik wil het ook helemaal buiten de politiek houden, welke politieke partij eigenlijk maar zou kunnen maken. En ja, het is een heel mooi spreekwoord. Als het kalf verdronken is, dempt men de put. Ik zou niet graag hebben dat er kinderen van ons gaan sneuvelen, die gepest gaan worden, die eigenlijk een hbo-opleiding zouden kunnen gaan volgen, maar omdat ze een slechte begeleiding krijgen, uiteindelijk maar schilder of timmerman worden. Er is niks mis mee overigens, hè? Ook de schilder en de timmerman is hartstikke belangrijk. Tuurlijk. Maar als er in een kind een hbo'er zit, dan moet je eruit gehaald worden. En ik ben er 100% van overtuigd dat de Bongerd als geen ander kan, bewezen heeft dat ze het kunnen. En zo'n 98% van de leerlingen bij de Bongerd slagen elk jaar. Kinderen met ergens een probleem. Nou, als je weet dat op een gewone school dat slagingspercentage vaak nog niet gehaald wordt, dan zeg ik dat zijn topprestaties. En topprestaties, dat doe je in de sport niet, die gooi je niet weg. Topprestaties gooi je ook op scholen niet weg. En ook al is er dan eens bedacht passend onderwijs, wij hebben gezegd, passend onderwijs past niet iedereen. En dat is gebleken, dat blijkt nog steeds. En zelfs uit allerlei onderzoeken, onder andere van DUO, blijkt dat zelfs 83% van de leraren er niet achter staan en maar 3% uiteindelijk geloof heeft dat het passend onderwijs gaat slagen. En dan gaan wij hier in Os zeggen, maar wij kunnen dat wel. Dan denk ik van ja, hoe reëel is dat? En wat ik persoonlijk vind, het levert misschien op korte termijn levert het misschien geld op. Ja, inderdaad. Maar ten koste van wat? Van een van de kinderen van hier, iemand in de zaal bijvoorbeeld. Wat zouden ouders vinden als hun kind elke dag ellendig thuis komt van... ik heb een kutdag gehad op school, om het zo te zeggen. Ik word gepest. Ik weet niet wat ik moet. En op lange termijn levert dit veel meer op natuurlijk. Want deze leerlingen kunnen gewoon een mbo, een hbo-opleiding afronden. Kunnen gewoon aan het werk. Ik werk nou ook zelf gewoon fulltime. Normale baan.
Anders had ik dat nooit gekund. Zat ik thuis, nou, dan kost het eigenlijk veel meer geld natuurlijk. En ja, besparing op, ten koste van mensen vind, ja, nou ja, we hebben vind ik slecht. We hebben de mond vol van uitvallers in de school. En van de jeugd die maar langs de straat ligt te vallen. En inderdaad, op die grote fabrieken gebeurt het nogal als dat leerlingen er niet zijn. En ze het nog niet eens in de gaten hebben dat ze er niet zijn. Op de Bongerd gebeurt dat niet. Op de Bongerd gebeurt niet dat een leerling thuis is zonder dat opgemerkt wordt. Als ik jullie zo hoor, dan zou eigenlijk gewoon regulier onderwijs hetzelfde moeten zijn als de Bongerd. Zeker, ja. Ja, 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 maar ja, goed. Ze hebben nou eenmaal gekozen voor schaalvergroting. Ja. Nou ja, daar zijn ook allerlei discussies over. Maar wat ik het ergste vind, elke uitvaller kost dadelijk veel meer als die paar stenen die nou daar bij de Bongerd staan. Ja. Elke uitvaller die uiteindelijk in het gevangeniswezen terechtkomt, dat zou ook nog kunnen, dan ga ik misschien wel heel ver, maar het kan wel, kinderen die uitvallen en langs de straat vallen en weet ik wel meer, dat kost handenvol met geld. En dan denk ik, jongens, we hebben het nou over die paar stenen. En als je het dan toch wilt, dan zeg ik van, zorg dan dat die kinderen afgeschermd zijn in een hele kleine locatie, op een kleine locatie. Want dat klein, daar gaat het om. Overzicht en structuur, daar hebben die kinderen nodig. Hartstikke duidelijk. Tot slot, wat mogen we nog gaan verwachten op actievoergebied? Nou ja, goed, we zetten nu weer de volgende stap. Ik ga er eerst even vanuit dat de raad, degene die zich nu uitgesproken hebben, voor dat die zich niet gaan bedenken. Want dat zou heel triest zijn. Dan ben je je geloofwaardigheid volgens mij ook echt kwijt. Want dan ga je voorstemmen op het moment dat de hele tribune vol zit. En dan zou je dadelijk tegen gaan stemmen. Dat zou dan voor mij raar zijn. Dus ik ga ervan uit dat de meerderheid er is. Dus ik ga er ook van uit dat de wethouder uiteindelijk zijn taak serieus neemt. En de raad serieus neemt. En het actiecomité serieus neemt. En er alles aan gaat doen om de Bongerd te proberen te behouden. Mocht dat nou niet lukken, ja, wij zullen doorgaan. Wij zullen ons gaan verenigen, ook met andere scholen die in eenzelfde plaatje zitten. Onder andere de Smaartschool in Nijmegen heeft soortgelijke problemen. En we zullen ook, wanneer er andere scholen zijn, daarmee verenigen. En als het moet, dan gaan we nog naar de landelijke politiek. Ja, en als het helemaal niet kan, ja, dan moeten we misschien nog wat hardere actiemaatregelen. Maar ja, dat is te ver om daar nou op vooruit te lopen. Maar we zullen ons zeker niet zomaar gewonnen geven. We zetten onze tanden erin en er is ook volop ja, steun. Meer dan 1500 handtekeningen van Ossenaren die min of meer zelf gezegd hebben van, nou, we willen dat die Bongerd blijft. Dan ben jij er ook weer bij, Steven? Zeker, goed, altijd. Goed om te horen. Ik wens jullie daar allebei heel ontzettend veel succes bij. En ik wil jullie ook bedanken voor jullie komst naar Zout. Want andere partijen hadden die moed niet. Dames en heren, Steven, Frans Marchese. Hij heeft zich laten inspireren door onder andere Ben Howard en John Butler en een voorliefde voor mythes en heldenverhalen. Van blues tot Amerikanen, een warm welkom voor de uit Eindhoven komende singer-songwriter Aiden. Dankjewel. Ik zal vandaag, zoals hier gebruikelijk is, drie liedjes spelen. En het eerste nummer is een instrumentaal nummer. Het heet Dawn of the Wildfire. Thank you.
En dames en heren, over 3 dagen mogen we weer onze stem laten horen ten behoeve van de Tweede Kamerverkiezingen. En uw stem telt. Maar een stem is meer dan alleen een kruisje zetten. Een stem is geluid, vertelt verhalen, verbindt of verdeelt. Een warm welkom voor een vaste stem in Zout. Stadsgids Jan Ulijn. Beste mensen, ik wou het vanmiddag eens inderdaad over de verkiezingen hebben. 60 jaar geleden, op 2 januari 1957, reikte de toenmalige minister van Sociale Zaken, Suurhoff, het eerste AOW-pensioen uit. We hadden dan 10 jaar noodwet Drees achter de rug. Die eerste AOW-uitkeringen die bedroegen 804 gulden voor alleenstaande en 1338 gulden voor getrouwde. Averwetste Hollandse guldens. Per jaar wel te verstaan. Toen ik dit las, dacht ik bij mijn eigen, nog een paar dagen, dan is het weer zowijd. Dan gaan we weer stemmen. Met z'n allen en keus op een hoop lijsten. Zijn er bij ons wel in de bus gedouwd? Ik word er een beetje horreloos van. Vat nou de oudere partij. Excuses, de 50-plus partij. Wie is er oud? Ja, koffie van 3 dagen. Als je bij de McDonald's een bakje koffie bestelt en je zegt er 65-plus bij, dan krijg je de korting. Af en toe met compliment. Dat zou je niet zeggen. Mijn antwoord klopt. Ik ben horst 80. En dat zulde ook horst niet zeggen. Ik heb in mijn merkbaar leven bekant 25 jaar als administrateur bij de MTS in ons mooi Os gewerkt. Nou hiette Econip en Financial Controller. Dux zinnen de accountants bij controllers van de administratie. Jan, jullie het een welvaartsvast en een waardevast pensioen. Als je tenminste 65 jaar wordt. De lesten is gebeurd. Het eerste niet. Toen ik op de 1 augustus 2002 wakker weer, waren mijn eerste verjaardagsgedachte, vanaf nou trek ik voor het Van Drees. Met mijn pensioen kost niet op. Er waren zoveel voordelen dat we, mijn Hedwig en ik zelf, mekaar omkeken en hardop dochten, klopt dat wel? We waren zo labezuchtig om te denken, we hebben het niet voor niks gedaan. En regelmatig kreeg ik de vraag, Jan, leg het eens uit. En dan deed ik dat met passie. Maar ook in de vaste overtuiging dat ik een goed pensioengeloof verkondigde. Tot op de dag van vandaag huur ik nog steeds, Jan, je kon het mooi vertellen, maar de warrant was net een uitlegje te lood. Het begon maar minder te gaan. En toen kwam de aap uit de mouw. Verlichters van mijn pensioenfonds vertelden ons gepensioneerden, postactieve met een mooi woord, dat we het allemaal niet begrepen hadden. Daarbij kwam nog dat we het ook verkeerd gelezen hadden. Normaal mensen waren niet zo naïef geweest, zinnen ze. Langzaam maar zeker wakkerde bij mij het vuurken aan. Ze zullen ons toch niet besodemieterd hebben? Waren die verlichters oplichters? Ik kon het met een accountant niet meer vragen. Hij was veel te vroeg gestorven. Hij was in de volle bloei van zijn leven doodgegaan. Of heb ik dat ook verkeerd begrepen? Jullie zullen begrijpen dat ik in die tijd veel van mijn geloof kwijtrakte.
waarom bidden jij niet meer voor het eten en nooit eten, vroeg mijn Hedwig. Vervolgens, sloot dan op zijn minst een kruske. Dat lijst er nam ik aan. Ik sloeg geen kruske meer, duk ging het kruske erover. Je kunt wel bij ons blijven, maar daar hadden uw eigen het hardste mee. Er kwamen oplossingen. Welke? Hier een enkele verzetjes. Ze noemden hij in die tijd turbotaal. Pensioen is voor het een besmet woord. Vanaf nu spreken we voort van inkomen voor later. Dan verkoopt hij in ieder geval geen zekerheden meer die er niet zijn. Je kunt wel hard blijven roepen dat ons Nederlands pensioenstelsel internationaal één van de beste is, maar als je door niks van merkt, kopen de deelnemers en de inkomensgenietenden door niet veel voor. Als het pensioenpremie inkomensafhankelijk is, moet de pensioenuitkering ook berekend worden van de middelsom en niet van de drie lijsten afdrachtsjorren. Brussel heeft in deze materie klare taal. Die voeren een vorstelijke verhoging door met een dekkingsgraad van nog geen 50%. Hoe dat ze dat doen? Ik zou het niet weten. Dank je wel. Dank je wel, Jan Ulijn. De volgende twee gasten van deze zout zijn kanjers van de Osse lokale politiek. Die na de komende verkiezingen hun politieke talent mogen gaan uitoefenen in Den Haag. Want beide hebben een derde plek op de verkiezingslijsten van hun partijen. En gaan er dus hoogstwaarschijnlijk wel voor zorgen dat Os straks flink vertegenwoordigd is in de Tweede Kamer. Een hartelijk applaus voor Lilian Marijnissen en René Peters. Ja, dat is natuurlijk een beetje raar. Lilian aan de rechterkant voor mij. Ja, voelt niet goed. Maar vooruit dan. Moet op een gegeven moment toch de zaken doorbreken. Ik hoor in het midden. Ja, aan de linkerkant. René. Ik hoor in het midden staan. We zijn gewoon origineel. Ja, toch? Ja, is dat meteen al de positie die je inneemt, René? Het midden? Ja, ik ben een man van het midden. Ja, oké. Okay. Nou gaan we kijken of je daar vol gaat houden in dit debat. Oh, ja. Sowieso allebei welkom aan deze tafel natuurlijk. We gaan heel even kort, voordat we gaan beginnen, de actualiteit in. Gisteren heeft onze regering de landingsrechten van de Turkse minister van Buitenlandse Zaken ingetrokken en is de Turkse minister voor Familiezaken Nederland uitgezet. Beiden waren van plan om in Nederland campagne te gaan voeren voor een te houden referendum in Turkije om Erdogan meer bevoegdheden te geven. Voor jullie allebei, zijn het er mee eens of mee oneens wat de regering heeft gedaan? René? Daar ben ik het mee eens. Lilian? Ja, sterker nog, volgens mij was er behalve de trollen van Denk eigenlijk niemand mee oneens. Dus eens? Zeker, ja. Oké, helemaal duidelijk. Behalve de trollen van Denk. Ja, toch? Ja, leuk. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja. Dat kwam gisteren ook in één keer. Hè? Ja. Er was blijkbaar een enorme piek in één keer. Ja. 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 Nou goed, maar in ieder geval fijn om te weten dat we zijn begonnen met iets waar jullie het allebei mee eens zijn. Want dat is ook wel eens leuk om te kijken. We zijn het over meer eens dan oneens, hoor. Ja, daar ga ik wel steeds van uit, maar we gaan toch proberen de verschillen te zoeken. René, nog even kort voor jou. En ook voor jou trouwens, Lilian. Afgelopen dinsdag hebben 8 partijen, VVD, PvdA, SP, D66, GroenLinks, 50PLUS, Partij voor de Dieren en artikel 1, samen het COC, regenboogstembusakkoord ondertekend. Hierin worden afspraken gemaakt over emancipatie van LHBTI. Mensen, nou, dat zijn lesbische, homoseksuele, biseksuele, transgenders, interseksuele conditie. En daarin worden de emancipatie van die mensen wordt beter omschreven. In de zin van, een van de afspraken is dat in artikel 1 van de grondwet duidelijker wordt omschreven dat discriminatie op grond van iemands LHBTI zijn verboden is. Ja. Nou, we weten allemaal dat jij behoorlijk hebt ingezet, zowel lokaal als landelijk. CDA heeft het niet ondertekend. Waarom niet? En wat vind jij daarvan? Nou ja, ik vond dat vervelend van de ene kant. Kijk, er staan 4 dingen in, er staan meer dingen in, maar 4 grote dingen in. 3 van die 4 staan gewoon in het CDA-verkiezingsprogramma, waaronder dit onderdeel. Dus daar zijn we het gewoon 100% mee eens. Het vierde onderdeel was het zogenaamde meerouderschap. Dus dat 2 vrouwen een kind hebben samen met 2 mannen. En dat je dan als kind letterlijk, wettelijk en letterlijk 4 vaders en moeders hebt, snap je? Nou, in het COC-akkoord stond dat zo snel mogelijk ingevoerd moest worden. En daar had het CDA vanuit het oogpunt van het kind wat bedenkingen bij. Die zegt, het moet zo zorgvuldig mogelijk moeten worden ingevoerd. Want stel dat wij samen, ja,
Een kind hebben en dat woont bij ons. En Lilian met haar vrouw gaat scheiden, maar ze zijn allebei ook moeder. Hoe gaat het dan met een omgangsregeling met de ex van Lilian? Kijk, dat soort vragen. Ja, nou ja, goed, maar dat soort vragen zul je echt moeten beantwoorden voordat je dat ondertekent. En dan vind ik het vervelend, want ik heb me daar natuurlijk landelijk en ook hier lokaal behoorlijk hard voor gemaakt. En dat zal ik ook wel blijven doen. Dus publicitair gezien zou het heel wat beter zijn uitgekomen als ik dat met volle overtuiging kon ondertekenen. Maar ja, dit onderdeel, daar staat het woord, we gaan dat zo snel mogelijk invoeren. En het CDA vindt, en daar ben ik het wel mee eens, doe dat nou zo zorgvuldig mogelijk. En daarom is dat niet ondertekend. Hoewel het gros van wat in dat COC-akkoord staat gewoon CDA-verkiezingsprogramma is. Ja, dan is het wel raar natuurlijk. Nou ja, dan is het uit te leggen, maar dan vind ik dus jammer dat het COC geen woord wil veranderen. En dan vind ik het jammer dat het CDA zegt van, ah, daar komen we wel overeen. Okay. Ik had het liever anders gezien, maar zo is het gewoon. Duidelijk, dankjewel. Lilian, SP heeft wel ondertekend. Waarom? Ja, goed, volgens mij heb jij net die dingen voorgelezen wat het akkoord behelst. En volgens mij zijn dat dingen in een vrij en open land waar je alleen maar mee eens kan zijn. Ook duidelijk. Goed, dan gaan we verder. Maar voordat we echt van start gaan, hebben we een klein kort quizje. Oh god, een quiz. Ja hoor. Voor jullie, over elkaar en elkaars partijen. Oh. Wat weten jullie van elkaar en elkaars partijen? René, in welk jaar kwam de SP in de Tweede Kamer? 92. Bijna, 1994. Met z'n tweeën, weet je ook nog wie? Remy Poppen, dacht ik, en Jan Marijnissen. Stiemt als een bus. Nou, dat is goed. Dat is ook mooi. Lilian, in welk jaar is het CDA opgericht? Jeetje. Het CDA opgericht, dat is een stukje fusie. KVP, CHU, ARP. En wanneer is dat? Ja, dat zal voor mijn geboorte zijn. Dat is 85, dus dat is jaren 80, begin jaren 80. Nou ja, 1980, dus dat klopt. Oh, kijk, dat wist ik nou wel. Ja. René, wat is het grootste aantal zetels dat de SP in de Tweede Kamer heeft gehad? Jee, 20? 25? Heel goed. Hey. Dat was alweer in 2006. Lilian, wat is het grootste aantal zetels dat de CDA in de Tweede Kamer heeft gehad? Ah. Nou, dat zijn er een stuk meer. Ik denk zeker het dubbele, denk ik. Dat is dan wel 50 plus. 50 plus, ja. Of zoiets. Nou, het waren er 56 in 86 en 89. Al lang geleden. Ja. Back to the future, zeggen ze dan. Nou, nee, dat zullen we niet halen, denk ik. René, Lilian wilde niet altijd in de voetsporen van haar vader treden. Wat was als meisje de droombaan van Lilian? Veearts, dacht ik. Of dierenarts. Ja. Hoe weet je dat? Ja, dat komt omdat volgens mij heeft dat in de NRC gestaan. Ah. En ik lees af en toe een krant. Ja, ja, dat is zo blijkt. Ja. Leuk dat je dat weet. Lilian, René is liefhebber van muziek, een bijzonder hard rock. Welke band heeft hij helaas nog nooit live horen spelen? Nog nooit live. Er zijn er wel veel, hoor. Ja. Ja. Echt een bekende hardrock band dan. Ik zal je helpen. Het is een Australische band. Een Australische hardrock band? Ja. En ik heb ze vorig jaar live gezien in Gelsenkirchen. Dus ik heb ze inmiddels live gezien. Ja, hij heeft ze wel live gezien. Nou. Volgende vraag, die klopt niet. Maar welke was het dan? Het is me ook mijn ringtoon. AC/DC. Jee. Hij zei het een beetje voor. Voor beide. De een doet het hard, de ander doet het wat rustiger aan. Wat doen jullie allebei graag? Bewegen. Wandelen doe ik. En zal zij rennen. Oh, en hardlopen. Beetjes, ja. Ja, dus weer een zoutvaartje. Is wel de zaak of jullie elkaars tempo dus bij kunnen houden. Ja. Hey, over naar jullie nieuwe leven, ver van het ossen, vol in het haakse. De zorg is een onderwerp wat jullie allebei na aan het hart ligt. Maar over dat onderwerp gaan we het nou dus niet hebben. We gaan het over andere zaken hebben. Zowel het verkiezingsprogramma al van het CDA als van de SP staat vol met meningen en ideeën over andere onderwerpen. Zoals het klimaat, bijvoorbeeld. Wat vinden jullie van de ambitie om in 2050 als Nederland CO2 neutraal te zijn? Ik begin met de dame, Lilian. Ja, daar zijn wij voor. Ik heb net nog een mooie waaier van GroenLinks, van Geert Lucas, hier in ontvangst genomen. Maar het SP heeft die klimaatwet mede gesteund, dus daar zijn wij voor, ja. René? Ja, het jaartal weet ik niet, maar we hebben die akkoorden ook ondertekend, willen we ook ons aan houden. Dus
Zal wel voor zijn, neem ik aan. Ik heb het jaartal zo niet paraat. Het kan goed 2055 of 2045 zijn, maar die akkoorden zijn ondertekend en daar moeten we ons gewoon aan houden. En rentmeesterschap is, zoals je weet, een van de vier uitgangspunten van het CDA. En daar staan we voor. En dat is nog een opgave die is enorm, zal ik je zeggen. Ja, dat klopt. Ja, maar... Die is echt enorm. Het is ook tijd. Zou dan een ontwikkelingsbank voor technologie, innovatie en duurzaamheid een goede aanjager kunnen zijn van de duurzame verandering in de samenleving? Nou, het staat in ons programma, dus goed, ik vind van wel. Weer een zoutvaartje. Nee, kijk. In innovatie zul je het een stuk moeten vinden. Kijk, CDA zegt in eerste instantie is het meeste te vinden in isoleren, dus besparen. Dat zeggen ook alle wetenschappers, dat het eerste is wat je moet doen. Het tweede is dat je hoopt dat je dingen kunt ontwikkelen samen met de mensen. Of het nou windmolenparken zijn, hier vrij lokaal, maar ook... andere activiteiten samen met mensen, want als je het van bovenaf probeert op te leggen, dat lukt dikwijls niet. En dat willen we dan mensen ook niet. Dus bewustwording is een deel, samen ontwikkelen is een deel en ook innoveren is een deel. Dus ja, daar ben ik heel erg voor. En jij, Lilian? Ja, je moet nog één keer halen. Wat, dat is heerlijk bezuinig op innovatie in het programma, volgens mij. Nee, maar die het investeringsbank voor, dat... Ja, dat komt rechtstreeks uit het CDA-programma. Een ontwikkelingsbank voor technologie, innovatie en duurzaamheid. Ah, oké. Okay. Ja, de SP, wat ik al zei, wij ondersteunen die klimaatwet. Dus wij vinden ook dat we die doelen moeten halen. Maar we vinden wel dat het er niet op mag uitdraaien dat de gewone loodgieter die met zijn busje elke dag naar zijn werk moet, zeg maar, daar op een zo'n onevenredige manier mee belast wordt. Dat mensen uiteindelijk volgens mij en in de portemonnee te hard geraakt worden. En je waarschijnlijk ook het draagvlak voor die vergroening kwijtraakt. Hè? Dus de SP is erg voor meer investeren in een goed openbaar vervoer. En dan kan je ook zeggen van je kan bijvoorbeeld de belasting op het verbruik van een auto omhoog gaan schroeven, maar wel in die volgorde. Want anders komt het neer uiteindelijk op mensen die in de file moeten staan. Wat ze meestal toch helaas niet voor een lol doen. Je doelt nou een beetje op de plannen van GroenLinks, Lilian. Nou ja, onder andere. Die hebben in ieder geval daar een hele sterke agenda op. En wij zeggen van we willen daar wel naartoe. Dus we hebben wel hetzelfde doel. Maar ik denk dat de manier waarop net iets anders is, ja. Oké. Okay. Nou, even voor jou, René. Zeg maar mijn eerste vraag. Wat vinden jullie van de ambitie om in 2050 als Nederland CO2-neutraal te zijn? Hè? Daar was je het mee eens. Dat komt rechtstreeks uit het SP-programma. Dus dat is wel heel mooi detail. Nou ja, wij zijn het met twee dingen al eens dan. Hè? Wij willen allebei die klimaatdoelen halen. En we willen allebei de extreme en extreem vlugge oplossingen die GroenLinks voorstelt niet. Dus. Want het CDA wil in 2035 alle gebouwen in Nederland CO2-neutraal hebben. Klopt, ja. Maar dat is natuurlijk maar een deel van de landelijke uitstoot. Dat betekent dan een enorme inspanning en heel veel geld. Maar dat zei ik al net, we moeten eerst inzetten op besparen en op energie besparen en op isoleren dus. En daar is geld voor nodig en dat zou je kunnen doen ook met zo'n innovatiebank. Met zo'n bank. Gewoon, Nou, en dat idee, daar kun jij ook wel mee leven. Ja. Ja, ik kan er wel mee leven. Maar, ja. Daar komt in de krant weer hier een klimaatakkoord hebben besloten. Ja. Nou, niet alleen een klimaatakkoord. En GroenLinks, die twittert erover. Dus die zit hier ergens. Ik zie hem nou niet meer. Ik zie hier een regeringsakkoord ontstaan. Nou, dat kan ik liever. Ik word geweest. Daar zit hij ergens. Dus, ja. Ander onderwerp. Krimpgebieden in Nederland. Krimpgebieden in Nederland. Ja. Plekken zoals Oost-Groningen, Zeeland en delen van Limburg dreigen leeg te lopen. Zowel qua werk als qua bevolking. Moeten juist in die gebieden overheidsorganisaties in stand worden gehouden? Of zelfs extra publieke diensten worden gevestigd om die krimpen en dreigende werkeloosheid tegen te gaan? René? Nou, het is in ieder geval zo dat we ervoor staan dat de voorzieningen in krimpgebieden, of dat nou hier lokaal dorpen zijn of landelijk, Oost-Groningen of delen van de Peel bijvoorbeeld. Ik ben gisteren toevallig nog geweest. Als die krimpen, dan zul je toch moeten zorgen dat die leefbaarheid er is en blijft. Of dat nou moet met overheiddiensten, dat zal vast in een van onze twee verkiezingsprogramma's staan, maar dat durf ik 1, 2, 3 niet te zeggen. Maar ik vind wel dat we extra moeten investeren in krimpgebieden om te zorgen dat mensen die daar wonen, die daar ook kunnen blijven wonen. En daar ook gewoon een leefbare toekomst hebben. Want ik wil hier geen toestanden zoals in Frankrijk, dat hele gebied alleen nog maar oudere mensen wonen die helemaal niks meer hebben en de jeugd allemaal wegtrekt naar de stad. Dat moet je gewoon niet hebben. Dat is op zich een goed antwoord. En dat is altijd de vraag van, hoe ga je daar dan... Weer een zoutvaartje. Maar hoe ga je daar dan doen? Nou ja, dus je zult er ook via gemeentes moeten in investeren. Kijk, investeren. Zorgen dat er woningen kunnen blijven gebouwd worden. Ik ben gisteren geweest in
moet ik even zeggen, het was voor Volkel, dus het was Odiliapeel. Ja. In Odiliapeel geweest, daar zijn mensen samen bezig, jeugd samen bezig om in een coöperatie woningen te bouwen. Ik denk van ja, je kunt het als gemeente zeggen dat dat volgens bestemmingsplannen, of dat je dan vanuit Uden zegt, nee, het moet allemaal in het centrum van Uden wonen. Of je kunt dat omarmen en zeggen, de jongeren die dat samen doen, die stimuleren we juist, daar doen we iets aan. En dat zijn gewoon de maatregelen die je kunt nemen en dat werkt daar gewoon. En je kunt zeggen, kleine scholen moeten dicht, zoals er ook partijen zijn die dat vinden. Of je kunt zeggen, kleine scholen moeten de mogelijkheid houden om met een gemiddelde ook open te blijven, ook in die kernen. Want een kern, we hebben er hier verschillende natuurlijk met krimpende, met kleine scholen, zeg maar. En als je dan maatregelen neemt waardoor die scholen dicht moeten, zoals bijvoorbeeld, dat wordt technisch, maar een wettelijk vastgestelde maximale klassengrootte, dan werkt een gemiddelde niet meer. Maar goed, dan gaan die scholen dus dicht. Nou, dat wil ik dus niet. Ja, duidelijk. Lilian, krimpgebieden. Ja, zeker. We zijn met de top 30 van onze lijst 2 weken geleden een weekend in Groningen geweest. En daar is natuurlijk gelukkig eindelijk wat meer aandacht voor. Maar dan zie je dat daar heel veel problematieken vaak samenkomen, ook in die gebieden. Hè? Dus ze hebben vaak te maken met hogere werkloosheidscijfers. Ze hebben vaak te maken met hogere armoedecijfers. En dan speelt daar ook nog eens het gevoel heel sterk. Of het gevoel, dat is een feit, maar dat wordt door mensen ook nog eens extra dan gevoeld, dat de rest van Nederland wel profiteert van de gaswinning die we daar hebben. Ja. Maar dat zij met de ellende zitten. En er werd ook door de Groningers gezegd, hè, van goh, zoiets zou eens een keer in Amsterdam of in de Randstad moeten gebeuren. Nou, dan staat heel Nederland op zijn kop. En dan staan er 10 draaiende camera's binnen no time. En dat is denk ik wel ook, dat gaat nog wat verder. Dus ja, volgens mij komt dat uit ons programma en anders zou het er zo in kunnen. Wij vinden dat dat moet. We vinden dat je moet knokken voor behoud van voorzieningen. Ook in krimpgebieden, maar ook in bijvoorbeeld wat kleinere leefgemeenschappen, in dorpen. Of het nou een winkel is, of een school, of een pinautomaat. Dat is voor mensen belangrijk, dat is voor de leefbaarheid belangrijk. Dan ook op dezelfde manier zoals René net bijvoorbeeld, ook. Ja, bijvoorbeeld. Maar waar het ook toe leidt, is een nog verdere vervreemding, denken wij, van mensen die daar wonen met de loyaliteit die we toch met elkaar in Nederland met elkaar hebben. Het idee van, ja, je moet er samen wat van maken. Dat komt natuurlijk wel, wordt door mensen steeds meer moeilijker, denk ik, ervaren op het moment dat je de ene naar de andere voorziening ziet verdwijnen. Dan ook nog bijvoorbeeld zo'n gasverhaal. En zo heeft elke regio, hier hebben we de Q-koorts, om eens wat te noemen. Ja, of de glastuinbouw in Zuidoost. Bijvoorbeeld. Allemaal dus, verwoest, maar dat zijn allemaal gebieden die het al lastig hebben. Ja. Die zeg maar voelen dat ze vanuit Den Haag niet gehoord en niet gezien worden. Waar de problematieken vaak net nog wat steviger zijn dan elders. En ja, dan slaat denk ik de vervreemding ook toe. Je zag bijvoorbeeld ook, ik zag gisteren zo'n kaartje voor stemgedrag van mensen. Er wordt nou natuurlijk van alles gepeild. En als je dan ook bijvoorbeeld ziet, dat is fascinerend, waar de PVV nu de grootste dreigt te worden, in wat voor gebieden dat is. Nou, dat is de gebieden waar de minste mensen van een niet-Nederlandse afkomst wonen. Dus dat heeft met ook wel met elkaar te maken. Dat mensen het idee hebben van, hallo, ik word gewoon niet meer gehoord. Alles verdwijnt hier, alles shit, om even zo te zeggen, kom bij ons op het bordje. Dat leidt ook tot vervreemding. En ook daarom denk ik dat je, dus dat is niet puur een economisch dingetje. Nee, dat is echt een sociaal-maatschappelijk iets dat je naar elkaar omkijkt. En dat betekent dus juist dat je in die krimpgebieden investeert. Ja, ik denk dat ik het met jullie allebei wel eens ben. Tegelijkertijd voor jullie allebei dan een gewetensvraag. Dit is natuurlijk een ontwikkeling die al jarenlang aan de gang is. En in al die jaren zijn er ook verschillende ideeën en investeringen geweest in die gebieden. Die tot nu toe dus heel weinig opleveren. Hoe hou jij die trend dan tegen? Want het is gewoon een trend. Trend is moeilijk tegen. Nou, ja, een trend hou je moeilijk tegen. Kijk, enig realisme is ook op zijn plek. Ook in de dorpen hier. Kijk, als het zo is. Ik heb ook in een dorp geweest hier. Toen ik nog de wethouder van onderwijs was, wat ik gelukkig even, in dit geval even nou niet ben. Maar goed. Nee, oh ja, misschien kom ik nog ooit terug, Stijn. Maar goed. Goed om te weten. Voor iedereen het beste zou er zijn. Maar ik had. Het ging even over Overlangel. Daar was op een gegeven moment een kleine school. Overlangel zei van ja, die school wordt zo klein. Dat ouders ook zelf gingen bepalen dat de kinderen naar Herpen gingen of naar Ravenstein voor een deel. En als je dan gaat zeggen van ja, ik wil die school kosten wat kost openhouden. En dat kunnen we doen, want er komen misschien straks 4 huizen. Dan is het gewoon niet realistisch. Dus je moet wel gewoon kijken naar hoe gewoon de werkelijkheid in elkaar zit. Ik wilde graag dat die scholen open blijven, maar niet ten koste van helemaal alles. Want je hebt natuurlijk gelijk, enig realisme is gewoon ook op zijn plek. Maar anders is het geld verbranden, dat kan ook niet.
Ik denk dat is waar, maar tegelijkertijd hebben we natuurlijk wel twee decennia of langer achter de rug, waarbij schaalvergroting op allerlei vlakken. Nou, jullie hadden net hier het gesprek met de Bongert bijvoorbeeld, hè? Kwam het ook even voorbij? Ik had er niet over moeten beginnen. Hè? Ja. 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 Nee, maar als je het ook dus weer hebt over vervreemding, dat mensen denken van, ja, dat is iets kleinschalig, dat is iets wat werd genoemd, waar we trots op zouden moeten zijn. Ja, het gemak waarmee je dan toch inderdaad vanuit een economische optiek wordt gezegd, nou, dat moet maar dicht. En dat kan ook wel op een grotere school, grote locaties. Ja, volgens mij leidt dat uiteindelijk dus ook tot vervreemding. Dus dat is ook zo'n voorbeeld. Dat moet je dus niet doen. Ja, maar niet doen is. Kijk, als er niks gebeurt in zo'n provincie, dan wel krimpgebied, wat je wil, dan hoe gaat de SP dat tegenhouden? Kijk, investeren, oké, maar dat is het afgelopen jaar ook al gebeurd. Nou, misschien moet je daar wel bijvoorbeeld concrete afspraken met het bedrijfsleven over maken. Waarom niet? Als er grote... Nou, er zijn nog meer ideeën. Dat is mooi. Als er... grote bedrijven hier zich vestigen bijvoorbeeld. En profiteren van dat wij het in Nederland op orde hebben. Dat het hier rustig is, dat we het hier voldoende uit kunnen geven. Waarom zou je dan niet bijvoorbeeld grote supermarkten... Hè, die nu allemaal die winkels ook steeds meer sluiten. Waarom zou je daar niet afspraken mee kunnen maken? Van nou, we vinden dat jullie wel... Hè, jullie mogen dit hier doen, maar dan moeten jullie wel percentage X... ook in die gebieden, gewoon in verband met leefbaarheid... omdat we ons land fatsoenlijk willen onderhouden. En daar hoort dat ook bij. Of als je als overheid ergens gaat investeren, waarom doe je dat dan juist niet in zo'n gebied? Want Nederland is zo klein naar vanant. Het is hier geen Verenigde Staten, hè, waar je uren moet vliegen voor je ex bent. Dus waar hebben we het over? Natuurlijk kan het makkelijk. Oké. Eens? Oh, er zijn heel veel dingen mogelijk. We zijn in Marekessel bezig geweest, er is geen winkel. Op een gegeven moment is gezegd van ja, er is geen winkel, wat kunnen we doen? Ik zeg, nou, we kunnen natuurlijk een Excel-bestand maken naar de plus en lid... en de boodschappen laten brengen naar het gemeenschaphuis... op een bepaald tijdstip wanneer we samen koffie drinken. Kijk, zo'n dingen kunnen gewoon op kleine schaal... en je kunt op grote schaal, dat heeft Lilian natuurlijk gelijk... en ook gewoon afspraken maken. Dus, werk aan de winkel. Letterlijk. Precies. Betrokkenheid van jongeren bij de samenleving. Schiet die tekort? Is er een maatschappelijke dienstplicht in de zorg of politie noodzakelijk... om jongeren te leren dat samenleven een gezamenlijke opdracht is? Lilian. Nou, dit is René's een punt... Maatschappelijke dienstplicht. Nee, wij zijn daar niet voor. Wij zijn wel voor maatschappelijke stages. We zijn voor goed onderwijs. En ik denk zelf, bij goed onderwijs hoort bijvoorbeeld een goede stage. En dat is prima dat je dat ergens gaat doen. Dat iets sociaal-maatschappelijks is, vinden we ook prima. Maar ja, een sociale dienstplicht. Je moet nog uitkijken dat dat niet leidt tot verdringing bijvoorbeeld. Hè? Als, we hebben nu ook gewoon bijvoorbeeld in de zorg heel veel te maken met mensen die ontslagen zijn. Die deden daar goed werk. Dus wij denken dat kan je prima handhaven. En dat daarnaast mensen bijvoorbeeld als onderdeel van hun onderwijs een stage doen. Prima. Oké. Nou, ik zal een voorbeeld geven. Hè. Wij hadden hier in Os op een gegeven moment stagiaires of trainees. Die kwamen vanuit Den Haag, van een ministerie. En die mensen die hebben eigenlijk, dat zijn allemaal... top 2-3% qua intelligentie van Nederland. Allemaal hoog opgeleid, rechtstreeks vanuit het gymnasium naar de universiteit. Daar gingen ze niet naar de kroeg, maar naar de club. Hè. Daarna naar het ministerie. En die komen dan vanuit een Excel-bestand, laten die weten wat het zit. Die hebben gewoon weg in een... Die zien nooit mensen zoals wij die hier in Os zeg maar zien. Dus die hebben gewoon geen contact daarmee. Die komen ook met plannen waarmee je gewoon bedenkt van ja... blijkbaar hebben ze gewoon... Ik bedoel, als je denkt aan iemand met een IQ van rond de 100... dan hebben ze gewoon geen idee wie die gemiddelde Nederlander is. En andersom ook niet. Dus ik denk dat zo'n maatschappelijke dienstplicht... maatschappelijke stage was er ooit. En toen het CDA eruit ging, hebben ze daar vakkundig meteen de nek omgedraaid. Jammer genoeg, want het werkt wel, ook in Os. Is zo'n maatschappelijke stage hartstikke goed om gewoon bevolkingsgroepen... die elkaar normaal nooit zien, niet meemaken... niet in dezelfde wijk wonen, niet naar dezelfde vereniging gegaan... gewoon met elkaar in contact te laten komen... Maar ook om te laten merken van dat er meer is dan alleen maar het hier en nu en het ik en wat ik toevallig wil. Dat er gewoon nog wat meer is. En volgens mij is het hartstikke verstandig en goed om dat op heel veel manieren met elkaar te benadrukken. En zo'n maatschappelijke stage is één ding, maatschappelijke dienstplicht. Nou, zie dat als een zeer uitgebreide maatschappelijke stage. Daar kan ik alleen maar voor zijn. Het wordt dat individualisme wat we hier hebben, dat is gewoon volkomen doorgeslagen... En volgens mij begint dat niet bij de jeugd, maar als je het wil veranderen en verbeteren, begint dat misschien wel bij de jeugd. En daar ben ik heel erg voor. En ja, dat stond in ons verkiezingsprogramma. Weer een zout vaatje. Ja, het CDA wil deze dienstplicht zelfs voor alle jongeren. Te beginnen bij degenen die het meest gebaat zijn met een ervaring in het dienen van de samenleving. Ja, je moet ergens beginnen, hè. Ja. Maar hier verschillen jullie dus al echt van mening.
Nou ja, goed, wij zijn dus niet voor zo'n maatschappelijk. Kijk, wat, het punt wat René Peters maakt, is mensen komen elkaar minder tegen. Maar daar hebben wij hele uitgebreide ideeën over, voorstellen voor. Maar dan heb je het bijvoorbeeld ook over de schaal van een wijk, om eens wat te noemen. Hoe zijn nou onze wijken opgebouwd? Onderwijs, scholen. We zijn dus ook bijvoorbeeld tegen grote particuliere scholen, waar bepaalde groepen uit de maatschappij elkaar alleen maar tegenkomen. En dat kan je ook stimuleren als je gemengde wijken hebt. En kinderen gaan over het algemeen in hun eigen wijk naar school. Ja, als die wijken al niet gemengd zijn, als je wijken hebt met mensen met een hele kleine portemonnee en wijken hebt met mensen met een hele dikke portemonnee en die gaan allemaal naar hun eigen school, ja, dan komen mensen elkaar veel minder tegen. Dus daar zien we wel heel veel oplossingen in. En daar zie je natuurlijk de afgelopen tijd is dat alleen maar erger geworden, alleen maar uit elkaar gegroeid. Waardoor heel veel ellende zich ook concentreert op bepaalde gebieden en op andere plekken, ja, mensen misschien elkaar nooit meer tegenkomen en nooit iets anders zien. Dus dat is iets wat je volgens mij nog veel meer bij de bron zou moeten aanpakken. Laten we het allebei doen. En? Gewoon en. Nou, volgens de SP, hè, het verkiezingsprogramma is voor een andere aanpak met betrekking tot bijvoorbeeld probleemjongeren, bestaand uit laagdrempelige jeugdzorg dicht bij de jongeren in de buurt, verruiming van de mogelijkheden voor begeleiding en nazorg in het kader van de jeugdzorg na de 18e verjaardag en effectieve alternatieven. Dat is eentje zoals je die net noemde. Ja, jeugdzorg is natuurlijk. Maar is en dan wel betaalbaar, jongens? Nou ga ik mevrouw Marijnen snappen. Dat is een politieke keuze. Nou, hij leert snel. Ja, ik leer snel. Kijk, jeugdzorg, dat gaat natuurlijk even wel over iets anders. Jeugdzorg is natuurlijk op het moment dat kinderen echt substantieel in de problemen komen. Dat natuurlijk. En daar hebben wij het in de OSSE situatie ook vaker over gehad. Want daar zie je weer hele andere problemen. Daar is de gemeente verantwoordelijk voor geworden. Dat heeft allemaal tot een hoop onzekerheden geleid. En dat is heel, heel kwalijk. Want dan heb je het echt over de kwetsbare jeugd. Dat zijn de kinderen die in aanraking komen met jeugdzorg. De kwetsbare kun je ze niet hebben. Ja, die moet je opvangen en daar moet je goed voor zorgen. En nou goed, maar dat is niet de stelling. Ja, het is gewoon een fragment. Maar dat fragment, dat is wel precies de theorie achter de transitie in de jeugdzorg. Om nou die zorg zo snel mogelijk, zo dichtbij mogelijk, zo goed mogelijk te regelen. En dat daar in de uitvoering echt nog veel te winnen is. Ook vanuit het perspectief van instellingen die zich helemaal suf schrijven aan aan notas, aan puntjes en commas enzovoort. Bureaucratie, daar is zat aan te verdienen. En dat moet ook gaan gebeuren. Maar die insteken vanuit dat SP-verkiezingsprogramma, dat is precies zoals het moet. Staat er bij ons ook in trouwens. Weer een zoutvaartje. Huppakee, weer een overeenkomst. Ja. Nou, dat is ook echt zo. Wat hebben jullie samen met elkaar als verkiezingsprogramma geschreven? Of, Nee, maar ik heb het wel gelezen vanmorgen even. Oh, vanmorgen pas. Jullie verkiezingsprogramma, ja. Van ons heb ik wel wat eerder gelezen. Heb ik meegeschreven stukken dus. Dan gaan we dan naar eentje die misschien wel verrassend gaat worden. Europa. De gemiddelde Nederlander heeft geen warme gevoelens voor de Europese Unie. Wordt het tijd dat we taken van de Europese Unie gaan herrijken? Ook als dit betekent dat we het functioneren van de huidige Europese instituties ter discussie stellen. Uit welk programma komt dit, denk je? Zaal? Nou, ik denk dat het uit het programma van het CDA komt, want wij zijn het er wel mee eens, maar we willen wel veel verder gaan. Nou, dat is letterlijk wat er hier staat, inderdaad. Oh. Nou ja, omdat het ook... kijk, de Europese Unie is wel toe aan een hele grondige verbouwing. Dat kan je wel stellen. Als je ziet, de Europese Unie, wat er afgelopen periode is gebeurd. Wat er aan ontwikkelingen zijn geweest die mensen direct hebben geraakt. En dan noem je bijvoorbeeld de komst van een hele hoop arbeidsmigranten hier uit Oost-Europa. Dat heeft niks te maken met dat... wij mensen niet een goede werkplek gunnen en ook niet gunnen dat mensen op zoek gaan naar een plek waar ze dat kunnen vinden en misschien wat meer kunnen verdienen. Maar het leidt gewoon tot oneerlijke concurrentie. Nou, ik heb 8 jaar bij de Bond gezeten. Als je daar 1 ding leert, dan is het wel dat je, wil je de belangen van werknemers dienen, dat je altijd oneerlijke concurrentie moet bestrijden. Want daar zijn de werknemers de dupe van. Of het nou een Pool is, of een Nederlander, of een Marokkaan, of een Amerikaan, dat maakt niks uit. De enige die hier graag op bij spint, is het groot kapitaal. Want grote werkgevers, dat is gewoon een verdienmodel. En ik heb dat zelf regelmatig gezien. Ben wezen kijken in die kassen waar de Poolse mensen werken. Weet je wel, na 3 maanden moeten ze weer weg, want dan gaan ze een loonschaal omhoog, dan worden ze te duur. Maar de Nederlandse krachten die komen er sowieso niet meer tussen, want die zijn te duur. Nou, op een gemiddelde bouwplaats hoor je soms bijna geen Nederlands meer.
los van dat dat gevaarlijke situaties oplevert, is het natuurlijk ook belachelijk dat een Nederlandse bouwvakker met al zijn kennis en ervaring eigenlijk te duur is. Wordt dan ook nog vaak gedwongen om als zelfstandig aan de gang te gaan. Nou, die vraagt een tarief. Ja, die kan niet concurreren als wij dat oneerlijke concurrentie toestaan. Nou, heel veel mensen ervaren Europa dus helemaal niet zoals de eurofielen van sommige andere partijen als een fantastisch project en dit en dat allemaal geweldig. Nee, die ervaren gewoon heel concreet, ik ben mijn baan kwijt. En dat is ook terecht. Dus we moeten dat echt een halt toeroepen. We moeten dat echt eens heroverwegen. We zijn niet tegen Europa, want dat kan ook helemaal niet. Europa bestaat. Maar we zijn wel voor een heel ander Europa en een beter Europa. En in Europa moet je samenwerken. Als het gaat om vluchtelingen. Nou, milieu, klimaat hadden we het net over. Wij kunnen hier fantastisch klimaatwet. Als onze omringende landen niks doen. Nou, die gasten waaien gewoon over de grens hoor. Daar trekken ze zich niks van aan. Dus moet je in Europa samenwerken. Migratiestromen moet je in Europa samenwerken. Dat zijn terrorisme aanpakken. Europa samenwerken. Maar houd dan ook bij die issues. En zorg niet dat de consequenties van dat hele grote Europa-project... dat betekent dat een bouwvakker van Nederlandse afkomst er niet meer tussen komt. Neem de transportsector bijvoorbeeld. Idem dito, dezelfde problemen. Ja, dan krijg je dat mensen denken, nou, ho eens even, dat klinkt leuk, dat Europa-project. Maar ik ben mijn baan kwijt. René? Ja, of het pensioen van meneer Ulijn, hier net gezegd, hè, dat is niet geïndexeerd, tenminste als ik het goed heb begrepen. Dat komt deels ook door Europa. Als je hebt afgesproken dat een pensioenfonds heel veilig moet zijn, je doet dat vooral dan in staatsobligaties, want die zijn over het algemeen heel veilig. En de Europese Centrale Bank koopt die massaal in, denk ik dan maar vooral om de staatsschuld van Italië betaalbaar te houden. Ja, dan gaat die rente omlaag en is dus het rendement minder. En dat moet je wel over hebben, want dat is niet zoals het hoort. Ja, maar als je nou zo leest, dit kwam inderdaad uit het CDA-programma, René. En nou het CDA is onderdeel van die enorme fractie in het Europees Parlement. Ja. De grootste fractie. Gelukkig wel, ja. Maar hoe verhoudt zich dan dit standpunt ten opzichte van die plek daar? Nou ja, niet iedereen zal het misschien vinden, maar je moet gewoon reëel zijn. En zegt Europa heb je voor een heel aantal dingen gewoon brood nodig. Lilian zegt ze net ook. En het is onzin om te denken dat je dan, daar stappen we even uit of daar hebben we niks aan. Je zult afspraken moeten maken over mobiliteit of over economie of over al die vluchtelingen of migranten. Daar heb je het gewoon hartstikke hard bij nodig. Maar op sommige onderdelen mag het best een tandje minder en dat hebben we volgens mij ook opgeschreven. Ja. En daar zal wel heus niet iedereen je een dank afnemen, maar dan moet dat maar. Maar mag ik iets vragen? Ja, natuurlijk. Wat vind je dan? We hebben een referendum gehad natuurlijk hier, hè? Recent. Ja. Over, ik ben tegen referenda, heel erg zelfs, ja. Ja, maar ze zijn er wel. Ja. En er was een referendum over de associatieverdrag met Oekraïne. Nou, ja. We hebben aan de Nederlandse bevolking gevraagd, wat vindt u daarvan? En de Nederlandse bevolking zei, we vinden dat niks. Nou, en vervolgens zit er de club in Den Haag, die zegt, nou, fijn, dank voor uw mening, maar... We luisteren er niet naar. Ja, we doen er helemaal niks meer. Sterker nog, we gaan gewoon door met dat Europese... We denderen gewoon door met dat Europese project. Nou ja, kijk, daar wil ik twee dingen op zeggen. Eén, het CDA, daar wordt Buma ontzettend kwalijk genomen dat hij dus eigenlijk referenda belachelijk vindt. Maar als hij dan uiteindelijk een referendum heeft uitgeschreven, het antwoord is nee, dan zegt hij, dat moeten we luisteren, dan is het nee. Nou, terecht denk ik. Anders zou je zeggen, nou, vraag het mij dan niet inderdaad. Maar even over dat referendum. Ik denk dat als we het hebben over het associatieverdrag, dat hier echt helemaal niemand, inclusief ikzelf, kan uitleggen wat het nou precies betekent. En dat de nee-stem kan betekenen, ik heb een hekel aan Oekraïne, ik ben gewoon fan van geen stijl. Ik vind het angstig wat Rusland doet. Ik ben tegen uitbreiding van de Europese Unie. Het kan van alles betekenen. Dus daar kan ik heel weinig mee. Dan vind ik ook een referendum slecht. Maar als het antwoord is... bevolking zegt nee, ja, dan moet je zeggen van ja, dan had ik de referendum niet moeten houden, maar dan luister ik er nu maar wel naar. Maar bij de Europese grondwet referendum gebeurde natuurlijk precies hetzelfde. Daar zijn ook uit mijn hoofd 67% van Nederland, nee, wij willen dat toen niet. Was ik ook tegen de referendum. Nou ja, wat werd er gedaan door de elite in Den Haag, we doen er een andere kaft op en we denderen door. Ja, en dan vragen diezelfde mensen zich daarna af, daar stoor ik me dan aan, diezelfde mensen vragen zich daarna af, hoe kan dat nou dat mensen dat niet begrijpen? We moeten het nog beter uitleggen, alsof mensen achterlijk zijn. Mensen snappen eens. Dat heel goed. Nee, mensen snappen, nou, we zijn het erover eens, als je een referendum uitschrijft, hoe slecht ik het ook vind, omdat je namelijk... er is bijna geen vraag te verzinnen waarvan de achtergronden en alle consequenties door iedereen helder worden begrepen en het antwoord ook nog vertaald kan worden in ja of nee. Maar goed, als je dat dan toch doet, dan moet je er naar luisteren. En als je het uitschrijft, het antwoord is nee en je luistert er niet naar, ja, dan heb je echt een daad van agressie begaan en dan ben je echt mensen aan het ontkennen. Dus daar
Misschien zijn jullie voor referendum, dat heb ik even niet gelezen. Maar als we een referendum uitschrijven, dan zullen we naar moeten luisteren. Want we gaan niet meer stemmen. Ja. Sorry, wat? Stemming is ook, als je gaat stemmen in het land, is ook een soort referendum. Nou, dat denk ik niet, maar ik begrijp wat je zegt. Ja, het is vaak één issue en natuurlijk meerdere issues. Nee, dat is waar. Daarom stemt u op een partij met hopelijk dan het verkiezingsprogramma wat u het meeste aanstaat. En als u voor referenda bent, dan moet u niet op het CDA stemmen, want daar zijn wij tegen. Ik wil heel even terug nog naar Europa en de plannen daarvoor. René, hè, ook als dit betekent dat we het functioneren van de huidige Europese instituties ter discussie stellen. Hè, dat komt letterlijk uit het CDA-programma. Wat is dat? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou ja, dat kan van alles zijn, maar dat weet ik ook niet. Ik heb er niet zo gauw een voorbeeld van. Maar ik weet wel één voorbeeld, ik heb dat net ook gegeven. Als het gaat om de Europese Centrale Bank en het opkopen van staatsobligaties, hoe ga je dat dan doen? Daar moet je het over hebben, van ja, dat heeft rechtstreeks invloed op onze pensioenen. Daar mag je best over vragen, van is dat nou precies de bedoeling wat daar gebeurt? Nou, ik denk van niet. Nou, dan moet je dat aan de orde stellen. Als het gaat om migratiestromen bijvoorbeeld, daar wordt ook van alles van gevonden. Is dat nou oké? Vinden we dat dan ook? Of gaan we daar uiteindelijk toch ook nog zelf over? Nou, ik denk dat we daar uiteindelijk wel zelf over gaan. En die dingen moet je aan de orde kunnen stellen. Overigens, pensioenen, de vraag is ook al gesteld of wij pensioenen niet kunnen organiseren of regelen, geloof ik, vanuit heel Europa. Nou, daar moeten we zelf over gaan. Ja, op dit moment worden veel van die beslissingen door de Europese Commissie genomen. SP is voor afschaffing van die commissie. Afschaffen? Mm-hmm. Nee, niet afschaffen. Maar wel gewoon goed controleren, wat doen we nou? Okay. Waar zijn we nou voor? En het punt daarmee is dat mensen daar dus geen invloed op hebben. En dat maakt dat je wel nu in een Europa zit wat eigenlijk steeds maar doordendert. Hè? Of het nou een associatieverdrag met Oekraïne is. Of het nou af en toe eurofielen is die hoort roepen, er moet een Europees leger komen. En een Europees volkslied. Volkslied? Zou jullie als CDA ook moeten aanspreken dat we dat niet willen? Je wil het wel helemaal in heel Europa staand gezongen laten worden. Ja. Goed teken. We spreken sowieso af na afloop dat we even het volkslied gezamenlijk zingen. Nou, het CDA, denk ik. Nou, ik zal inzetten. Sorry, Lilian. Ja, ja. Nou ja, kijk, dat Europese project dendert maar door. En juist een Europese commissie waar mensen dus helemaal geen directe invloed op hebben. Bij een referendum heb je inderdaad wel directe invloed, maar dat wordt dan weer genegeerd door de gevestigde orde. Ja, als je die twee dingen bij elkaar optelt, maal de gevolgen, pensioenen, ja, gelul, natuurlijk kunnen we dat zelf doen. Baan kwijt, want lang leven de open grenzen voor arbeidsmigranten, terwijl alleen maar de grote werkgevers daar garen bij spinnen. Ja, dat is wat mensen voelen. Dus ik snap heel goed dat mensen op een gegeven moment aan de noodrem trekken en terecht en zeggen, hou eens even met dat Europese project, samenwerking prima, maar niet het overhevelen van al die bevoegdheden die wij gewoon in Nederland prima zelf kunnen oplossen. Nee? Nou, dat heet gewoon in CDA-termen subsidiariteitsbeginsel. Organiseer nou gewoon lokaal wat lokaal kan. Daarna, als iets groter is dan lokaal, dan pak je provinciaal of regionaal, provinciaal, landelijk. En er zijn dingen die je Europees moet doen en hou het daar dan ook bij. He, nogmaals, het CDA hoort bij dat grote machtsblok, ja, in Europa. Ja, zeker. Maar we zitten ook in Europa. En als je in Europa zit, dan ben je toch maar blij dat je bij het grote machtsblok zit, zeg maar, dat je ook echt je invloed kan laten gelden. En dat is ook onder andere Pieter Omtzigt, die is ook daar druk mee bezig om dat voor die pensioenen ook te doen. Dus heel goed dat je er zit, denk ik. Maar we mogen dus meer gaan verwachten? Aan verandering? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, dat moet ook. Ja, ik ben er heel sceptisch over, hè, want dat wordt al jarenlang geroepen, maar er verandert maar heel weinig daar binnen Europa. Dus ik kan me de sentimenten van mensen in de wereld. Ik ook, maar je moet ook heel eerlijk zijn. Dat is niet alleen in Nederland die sentimenten er zijn. Die zijn er overal. Ja. We hebben, als we met die Brexit een wake-up call hebben gehad overal, nou, dan moet je toch zeggen, laten we Europa terug naar de bedoeling. Oké, duidelijk. René, Lilian, ook in een partij. Binnen een partij moet je compromissen sluiten. En niet alles in het partijprogramma ben je het ongetwijfeld eens. Wat zou je graag anders gezien hebben in jullie respectievelijke partijprogramma's? Ja. Nou, ik had het woord armoedebestrijding. Wij doen heel veel aan armoedebestrijding ook in het programma, maar ik had het woord er nadrukkelijker in gezet. Waarom? Nou, omdat ik denk dat er grote, maar daar zijn we het ook allemaal denk ik wel over eens, er zitten grote overlappen in als je tussen
armoede, kansen in het leven, tussen zorgvraag en armoede. Er zit er zoveel overlap in dat ik daar graag een paragraaf extra nadrukkelijk aan had gewijd. Dus meer aandacht daarvoor eigenlijk? Ja, die aandacht zit erin, zullen ze dan zeggen. Dat staat er ook allemaal in. Maar je vraagt wat zou beter kunnen, dan denk ik, ja, dan laat ik daar persoonlijk meer aandacht aan. Lilian, voor jou dezelfde vraag. Ja. Ja, ik heb eigenlijk niks. Ik had één ding. Maar dan heb ik ook niks. Nou ja, ik had één ding en als wij het verkiezingsprogramma vaststellen bij ons, dan is dat een heel proces. Dat wordt eerst in afdelingen besproken, een lang verhaal, uiteindelijk op ons congres met afvaardigingen uit het hele land. En op dat congres is er één wijziging vastgesteld ten opzichte van het verkiezingsprogramma zoals dat was. En daar was ik heel blij mee, want ik miste dat. En dat was een gratis busvervoer voor mensen boven de 65. Dus niet gratis koffie, maar ook gratis busvervoer. En in Nijmegen, waar de SP ook groot is, is dat al zo. En dat werkt heel goed. We hadden het net ook over, bijvoorbeeld het verdwijnen van voorzieningen. Nou, zo'n busvoorziening, dat is echt iets wat nou heel regelmatig verdwijnt. Waar we vooral ouderen dan ook last van hebben, die dan minder mobiel zijn. Dus wij vinden dat dat landelijk ingevoerd moet worden. Dat dat niet afhankelijk moet zijn van de gemeente waarin je woont. Alleen, ja, dat is door ons congres in meerderheid overgenomen. Dus daar was ik heel tevreden mee. Tevreden mens. Wat is voor jou het belangrijkste punt in het partijprogramma? En ik snap het hele programma is belangrijk. Maar ongetwijfeld dat er één onderwerp in zit wat je zo na aan het hart gaat. Van, waar je denkt van nou, daar springt er voor mij bovenuit. Nou dan, wat me nu te binnen schiet als eerste is dat we het leenstelsel willen afschaffen. Om te zeggen dat iedereen eigenlijk wel aanvoelt dat je kind schuldenvrij na studie gewoon aan het werken moet. En dat met de afschaffing van de basisbeurs en de invoering van het leenstelsel dat gewoon niet meer aan de hand is. En ik snap die theorie wel, hè? Want dan zeggen we onderwijs is nou echt iets wat later geld op gaat leveren, dus is een investering. Dus ik snap die theorie, maar als in de praktijk blijkt dat mensen van ouders met een iets minder brede beurs dan gewoon geen hoger onderwijs meer gaan volgen, of althans een stuk minder, dan vind ik dat heel schadelijk. Dus dan zou ik zeggen, en ja, alles is heel belangrijk, maar afschaffing leenstelsel staat dan bij mij wel op één. Dan maar. Dankjewel. Lilian? Ja, als ik één punt zou moeten noemen, dat moet ik, dan noem ik de ouderenzorg. En dat zijn eigenlijk drie dingen. Wij vinden het schandalig dat het kabinet besloten heeft om verzorgingshuizen te sluiten en tegelijkertijd te bezuinigen op de zorg thuis. Want dan komen mensen in de knel. Nou, daar hebben René Peters en ik ook vaak discussie over gehad. Want het CDA heeft het sluiten van die verzorgingshuizen gesteund. En wij reserveren in ons programma 300 miljoen om dat ongedaan te maken. En de zorg in de verpleeghuizen. Het is onbeschrijfelijk dat er al zo lang wordt geknokt door het zorgpersoneel. Gewoon om voldoende collega's te hebben om goede ouderenzorg te leveren. Nou, we hebben uiteindelijk hier ook Hugo Borst en Karen Gamers aan de tafel gehad. Dan is iedereen het ermee eens. En iedereen vindt dat het moet gebeuren. Nou, daar is 2 miljard voor nodig om de voldoende handen aan het bed te realiseren. Ja, dan zie je dat heel veel partijen dat dus gewoon niet uittrekken. En dan denk ik, ja, dan beleid je iets met de mond. Namelijk dat je vindt dat dat op orde moet komen. Maar je bent niet bereid om de politieke keuzes te maken en het geld ervoor te reserveren. En dat doen wij wel. Dus als ik één belangrijk ding zou moeten noemen, dan is het dat. Het op orde krijgen van de ouderenzorg. Oké, duidelijk. Laatste vraag voor jullie allebei. Wat zie je in het programma van de ander waar je totaal niet mee eens bent? En dan mag ik ook maar één ding noemen? Ja. Nou. He, dat was, moet er op het einde. Dat was om tijd te rekken. Joh, dat ik beter kon nadenken, Lilian. Al even denken. Mag zij eerst? Ik kan nog even... Jij bent aan die kant gaan zitten, dus jij bent aan de beurt. Laat je stem horen, René. Ja, ik weet niet zeker of het nou precies in jullie verkiezingsprogramma stond. Maar in ieder geval het idee van, we willen allemaal dat mensen aan het werk gaan en zoveel mogelijk vast werk krijgen. Dat willen we bij allebei. Ik weet dat het bij Asscher vandaan komt, de theorie in ieder geval. Dus ik weet niet zeker of het bij jullie staat, maar anders dan heb ik iets in iemand anders zijn verkiezingsprogramma veranderd. Men heeft daar bijvoorbeeld gezegd, ik vind als je mensen aan het werk moet helpen, dan zijn er drie dingen die aan moeten gebeuren. Dan wil ik het voor werkgevers niet te ingewikkeld maken om iemand aan te nemen. Dan wil ik dat ze niet al te veel risico hoeven te dragen voor als iemand ziek wordt. En ik wil dat ze wat langer dan die 2 jaar die er nu zijn, tijdelijk contract kunt aanbieden. Waarom? Omdat ze anders helemaal niemand aannemen. En ik vermoed dat jullie zeggen, na 2 jaar een vaste baan. En dan denk ik, ja, in theorie ben ik het daarmee eens. En in de praktijk betekent het geen werk. Dat zou ik dus willen veranderen, want werkgevers nemen je dan niet aan. Oké, duidelijk. Lilian, CDA, nou, verkiezingsprogramma. Eigen risico. Eigen risico vinden wij enorm oneerlijk. Het is de laatste jaren
ook enorm gestegen. Het is een boete op ziek zijn, want het kost niet meer geld om het af te schaffen, want het wordt nu ook betaald. Alleen nu door de mensen die toevallig ziek zijn of vaak ook ouder zijn, want die zijn vaak standaard eigen risico kwijt. Dus we zeggen, daar moet je vanaf. Wij stellen dus ook voor, het CDA doet dat niet, maar wij stellen dus ook voor om dat helemaal af te schaffen. Wij stellen voor omlaag brengen. Ja, dat weet ik. Ja, maar dat is wel misschien niet, dus ik denk, ik zeg dat toch even. Ja. Daarmee sluiten we het heel even af. Ik heb voor jullie allebei nog wel een vraag. Hè. Jullie hebben behoorlijk wat debatten gehad samen. Daarin vind je ongetwijfeld overeenkomsten, ook verschillen. Jullie gaan straks, we mogen ervan uitgaan dat jullie allebei naar Den Haag gaan. Op welke onderwerpen gaan jullie elkaar vinden? En op welke onderwerpen weet je nou wel, hier gaan wij keihard botsen? Ja, dat hangt erg af van de portefeuille die je gaat krijgen natuurlijk. Ik moet eerlijk zijn, wij worden dadelijk zo groot dat ik een hele kleine portefeuille maar overblijft. Dus ik weet niet of dat dan de portefeuille wordt die Lilian ook heeft. Dus. Hij krijgt nou wel spatjes, hè? Gaat vlug, hè? Ja, we hebben vaak het degens gekruist in ons natuurlijk. Hè? Dat ging dan met name over de zorg, omdat we daar alle twee betrokken bij waren. Ja, en het fundament van die discussie was dat CDA zegt, nou ja, je kan dingen ook wel zelf thuis oplossen. En wij eigenlijk zeiden, nou ja, dat is misschien toch vaak te makkelijk geredeneerd. Dat is lang niet voor iedereen weggelegd. Dus ja, als we elkaar op dat terrein weer tegenkomen, gaan we ongetwijfeld die discussie in Den Haag voortzetten. Maar dan zijn we het niet met elkaar eens, en misschien op armoede wel. Dat zou mooi zijn. Nou, als maar geen ermoeid troef wordt, precies. Dan vind ik het allemaal goed. Dank jullie wel voor jullie komst. Ontzettend veel succes en wijsheid in Den Haag. En vergeet ons arme Ossenaren niet. Dames en heren, René Peters en Lilian Marijnissen. Ooit begonnen met blokfluit spelen, maar inmiddels vergroeid met zijn gitaar. En naast de al genoemde artiesten hebben ook de Red Hot Chili Peppers en Mumford & Sons invloed gehad op zijn muzikale ontdekkingsreis. In het dagelijks leven heet hij Diederik van der Brand. Op het podium hier in Zuid voor de tweede maal deze middag heet hij Aiden. Dankjewel. Ik zeg wat groovends voor jullie spelen. Where have you gone?
on. Dankjewel, Eden. Dames en heren, de lente is in het land. De vogels fluiten, de bomen worden groen en de dagen worden langer. Voor de ene een zegen, voor de andere een vloek. Hoe de directeur van het Natuurbestrijdingsfonds hierin staat, weten we niet. Net zo min als we weten waar zijn column over gaat. Wat we wel weten is dat te veel mest de grond doet verzuren. Hier is Theo van Duren. Ja, goedemiddag allemaal. Ik sta hier wederom niet als directeur van het Wereld Natuurbestrijdingsfonds, maar dit keer als medeoprichter van Weekblad Arena. En ik heb dus mijn column even opzij gegooid, want ik denk dat het toch van belang is als jullie woensdag naar het stemlokaal gaan en dan pakken jullie dat rode potlood. En op dit moment vragen jullie je misschien nog af, hoe kan dat nou toch? We hadden toch stemcomputers, waarom moeten we nou in één keer allemaal stemmen met het rode potlood? Dat komt dus door Weekblad Arena. Het was met de gemeenteraadsverkiezingen. Zometeen gaat het over kritische journalistiek. Ik wil nu eventjes gauw duidelijk maken hoe belangrijk het is, lokale kritische journalistiek. Weekblad Arena is dus een lokaal blaadje. Verschijnt in Landert en inmiddels ook voor een beetje Land van Ravenstein deze kant op. En in 2006 waren er verkiezingen. De gemeenteraadsverkiezingen. Gemeenteraadsverkiezingen. En wij kregen die uitslagen binnen. En toen zagen wij, tot onze verbazing, dat de partij Zeelands Welzijn, die hadden een raadslid, Guus de Meerman, en die was derde gezet. En wij wisten al, daar was hij niet blij mee. En toen zagen wij, tot onze verbazing, dat Guus de Meerman op de locatie Compostela 182 stemmen had gehaald. Toen zeiden we al meteen, dat kan niet. Dat weet alleen de lokale journalist natuurlijk. Die weet meteen, dat kan helemaal niet. Dus we hadden even de uitslagen van 4 jaar ervoor erbij gehaald. En toen had hij op diezelfde locatie 11 stemmen. Wij wisten dat hij geen campagne had gevierd op Compostela. Dat is een verpleeghuis trouwens. En hij woont ook niet in dat district. Hij woont ergens anders. Dus wij zeggen, dit kan gewoon niet. Dus wat hebben wij gedaan? We hebben de dag erop, zijn we met een man of 10, zijn we gaan bellen. Dus wij hebben die lijsten gekregen van iedereen die daar in dat district had gestemd. Er waren er 1100. En toen zijn we met een man of 10 gaan bellen naar al die mensen van wie hebben jullie gestemd? We hadden 600 mensen gehad en we hadden nog steeds 0 stemmen voor Guus de Meerman. Dus hebben wij contact opgenomen even met de gemeente. De burgemeester geloof ik dat het was. En zei, ja jongens, er is hier iets aan de hand. Hebben jullie dat geconstateerd? Guus de Meerman haalt 182 stemmen op waar hij normaal maar 11 haalt. Wat bleek nou? Ze hadden het inderdaad, het was wel opgemerkt. Maar ja, het is Landert, dus het boek was... dat kan gebeuren. Dus het boek was al gesloten, het was al goedgekeurd, de uitslag. En toen zeiden we, ja, wij brengen het gewoon naar buiten. Dus wij hebben het toen wereldkundig gemaakt. Dat er hier toch iets merkwaardigs aan de hand moest zijn. En vervolgens denken we, ja, dan moeten we ook uitvogelen, als we dit al naar buiten brengen, dat is toch een lichte beschuldiging richting meneer de Meerman, van hoe zou je dat nou gedaan kunnen hebben? Dus toen hebben wij aan de gemeente gevraagd, krijgen wij van jullie een stemcomputer? Dan gaan we eens kijken van hoe, want het moet wel kunnen natuurlijk. Wij kregen geen stemcomputer. Dat is Landert. En nou, zeg ik, nou weet je wat, dan bel ik even een graven. Dus ik ben naar de gemeente Graven, krijgen we van jullie stemcomputer, want we willen uitproberen hoe het mogelijk is dat je daarmee fraudeert. Ja hoor, is goed, kom maar halen. Ik rijd er naartoe en toen kreeg ik te horen, nee, je krijgt geen stemcomputer. Bleek nou, hadden ze al gebeld vanuit Landert, want dan zijn ze wel alert. Wij kregen nergens een stemcomputer. We hebben mail gebeld, u gebeld, nee, geen stemcomputer. Ik denk, dan bel ik jullie, denk. En... ja, kom maar. Dus wij hier naar Os. En dan hebben we dat geprobeerd met dat ding. Oh ja, en nog even ertussendoor. Inmiddels was Ron Grongrijp,
Dat is van de stichting of een club. Wij vertrouwen stemcomputers niet. Die was al bij ons geweest, want die dacht, ha, nou hebben we het te pakken, weet je niet. Want hier is natuurlijk intelligente wijze met die stemcomputer geklooid. Dus zeiden wij al tegen die grongrijp, wij vertrouwen raadsleden niet. Wij zijn van die stichting. Dit kan Guus helemaal niet, dat weten wij. Die kan echt niet meer dat ding klooien. Maar hij had wel op de stembureau gezeten. Dus we hebben dat uitgezocht. Wat bleek nou? Hij had op de stembureau, was hij al begonnen, met de tafels anders te zetten. Dus de mensen die stempassen controleren en zo, die zaten met de rug naar de computer. En Guus, die hielp, want het is een behulpzaam mens, die hielp de bejaarden, de ouderen en de behoeftigen met stemmen. En, want wij dachten, ja, hoe krijg je dat nou voor elkaar? Om 182 stemmen naar jezelf te doen. Dat kan helemaal niet met dat zo'n sleuteltje waar je dan mee kon stopzetten. Dat kan niet helemaal niet. En mijn theorie, en daar heb ik toen ook een column over geschreven, is dat het voor een belangrijk deel ligt aan de rode knop. Het is heel opmerkelijk dat als je een keus maakt, dat je na die keus is het altijd bevestigen en dat is met een groene knop. Maar de stemcomputers is met een rode knop. Dus hoe makkelijk is het? Die ouderen die weten al niet zo goed hoe dat ding werkt. Dus dan hebben wij daar uitgeprobeerd, is het mogelijk om zoveel stemmen te vergaren? En dat is hartstikke simpel als de mensen die twee gasten daarvoor niet opletten. Want je loopt mee. En dan vraagt zo'n mevrouw van, ja goed, hoe werkt het? Dan zegt hij, nou je hoeft alleen maar op de naam te drukken van waar jij voor kiest. Dus je drukt op die naam, op die rode knop, dat denkt niemand aan. Ja, die rode knop, dan is altijd van, stop. Dus ze drukken op die knop en terwijl Guus die bejaarde wegleidt, hoeft hij maar dit te doen. De reset, dat is een gele knop geloof ik. Gele knop, Guus de Meerman, rode knop. Zo simpel is het. Is niet, dat kan in tijd van, we hebben het geoefend, in tijd van een seconde heb je dat gedaan. Tak, tak, minder dan een seconde. Hij werd er dus, kwam een rechtszaak kwam er uiteindelijk van. Want ja, er is toen nog een herstemming gehouden. In datzelfde district heeft hij in zijn eentje campagne moeten voeren. En hij haalde twee stemmen. Maar nou was het gekke, hij werd dus niet veroordeeld. Aanvankelijk. Want die advocaten, die lezen Arena niet. Die hadden even moeten lezen hoe dat hij het gedaan heeft. Want hij werd dus vrijgesproken, aanvankelijk. Omdat ze zeiden, ja, het is onbewezen. Het kan wel zijn dat het allemaal raar is. Maar het is niet bewezen hoe hij dat dan gedaan heeft. In hoger beroep hadden ze mijn column wel gelezen en toen werd hij veroordeeld. Dit maar even om aan te geven hoe belangrijk het is dat er lokale journalisten zijn. En als je nou woensdagavond heel laat nog steeds zit te wachten op die uitslagen, dan krijg je nou, hè, met al die papieren die nou moeten worden geteld, als je nog steeds zit te wachten en het is nog steeds niet binnen, dan weten jullie, dat komt door Weekblad Arena. Dank jullie wel. Heel gauw nog heel even. Heel even gauw nog even reclame voor mijn boek. Ik heb goed nieuws. Het is verkrijgbaar inmiddels bij bol.com. Dus dat kun je gewoon bestellen. En het geeft antwoord, en dat is toch ook wel belangrijk dat jullie even weten waar we gaat er nu over. Het geeft antwoord op de allerbelangrijkste levensvragen die we hebben. Waaronder, ik licht er eentje uit. Waarom zijn er geen bordjes einde stiltegebied? He, jullie fietsen allemaal wel eens rond. Dan kom je zo'n bordje tegen, stiltegebied. Dus je houdt je mond. Dan ga je fietsen. Nooit meer kom je het bordje einde stiltegebied tegen. Ik denk dat het een overheidstruc is om ons allemaal de mond te snoeren. Dus wederom, daarvoor hebben we allemaal Weekblad Arena. Om ons uit te spreken en de overheid te controleren. Heel erg belangrijk. En daar gaat het zo meteen over, heb ik begrepen. Met Jan Marijnissen en Tony van der Meulen. Goed, dank jullie wel. Dankjewel Theo. Op 23 maart aanstaande speelt hij met zijn band Eden in the Wild in de bunker te Gemert. Op hun Facebookpagina staat hun planning voor de komende maanden. Nu alleen voor zijn laatste optreden deze middag. Hier is Eden.
Dankjewel. Ja, zoals ik al net gezegd is, spelen we over anderhalve week zoiets in de bunker. Met de band. Met de band heb ik anderhalve maand geleden een cd'tje uitgebracht. Er staan 5 nummers op. En de cover is een schilderij van Maarten van Heemskerk. Als je erin geïnteresseerd bent, dan kan je die bij mij kopen. En je mag zelf bepalen wat je ervoor wil geven. En, mijn laatste liedje is een liefdesliedje. En het heet Maria. Maria, won't you hold me for comfort? I don't think I could sleep on my own. There's something about you that makes me feel more at ease when you're home. Honey, there is food on the table. Know that I'll cook if I can. There's no need to worry about money. This money's never made a rich man. Sleep on my own. There's something about you that makes me a whole better man when you're home. Still by your side. No one can promise forever, but know that I'll promise that I'll try. Thank you. Thank you, Aiden. In tijden waarin kort hapbaar nieuws de boventoon voert, koppen worden gelezen maar onderbouwende artikelen nauwelijks, waar leugens alternatieve feiten worden genoemd en waar Facebook tot een nieuwssite is verworden, lijkt de onderzoeksjournalistiek het onderspit te delven. Onder andere hierover gaan onze volgende twee gasten het hebben. Graag nodig ik uit de oud-hoofdredacteur van het Brabants Dagblad, journalist, schrijver en columnist Tony van der Meulen en onze gastinterviewer van vandaag, oud-partijvoorzitter, oud-fractievoorzitter in de Tweede Kamer voor de SP, schrijver en Ossenaar Jan Marijnissen. Heren, welkom. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag Jan. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag Jan. Dag Tony. Dames en heren, wij kennen elkaar al jaren. Dat heeft te maken met zijn vak en mijn vak. Hij als journalist, ik als politicus. Maar we hebben ook wel eens een keer niet professioneel met elkaar gesproken. Meerdere keren. En het onderwerp, dames en heren, bij al die gesprekken was onder meer het belang van kritische journalistiek in een democratie. En daar wil ik het eigenlijk nu een 20 minuten met Tony even ten overstaan van u over hebben. Tony, we hebben van tevoren afgesproken
mijn eerste vraag zou gaan over hoe are you? Waar kom je vandaan? Hoe ben je in de journalistiek verzeild geraakt? Zal ik het maar kort houden? Doe maar. Ik kom uit Friesland, uit Jouren. En ik behoor tot die gelukkige mensen die zijn hele leven al doet wat hij leuk en belangrijk vindt. En sinds ik een pen kan vasthouden, heb ik een neiging om te willen schrijven. En dat doe ik nog steeds. En dat heb ik al die jaren gedaan op allerlei verschillende plekken. Ik ben in Groningen begonnen, ik heb in Utrecht gewerkt, ik heb in Amsterdam gewerkt. En toen ben ik door een merkwaardig toeval in Brabant terechtgekomen. En wanneer was dat? 1991. Dat is al een poos geleden. Hoe bevalt het ik ben wel gewend inmiddels. Hoe bevalt het een Fries in Brabant? Nou, heel prima. Ik heb zelfs een boekje geschreven. Dat heet Een Fries in Brabant. Okay. Dus het is een gangbaar type. Ja. En nee, dat valt allemaal heel erg mee. Je weet dat bazen hier vroeger Friezen hier naartoe haalden. Ja. En die hadden niet zo'n beste naam. Die Friezen niet? Nee, die werden toch een beetje gebruikt als, hoe zeg je dat? Netjes. Netjes. Maar dat werden dan de tussenbazen, weet je wel. Die het personeel nog eens af en toe een beetje moesten sarren en opjutten. Oh, dat is toch merkwaardig, want dat zijn Friese zijn toch van die zachtaardige mensen. Ja, is dat zo? Dat weet ik niet. Buma is ook een Fries trouwens. Ja, daarom. Ja. Ja, ik zag vandaag nog op een kaartje dat de Friese weer een CDA gaan stemmen deze keer. Nou ja, daar hoor ik niet bij. Tony, leg ons uit, wat is het belang van journalistiek, kwaliteitsjournalistiek, kritische journalistiek, en niet alleen onderzoeksjournalistiek, maar ook die andere twee categorieën, voor het welbevinden, welzijn van de democratie? Nou, als ik het mag illustreren aan een voorbeeld. Bas Haan, die is 2 jaar bezig geweest om de Teven-affaire boven water te krijgen. Als die aardige man van Nieuwsuur dat niet gedaan had, dan hadden we het nooit geweten. Want de VVD, de een en de ander, is er bovenop gaan zitten, heeft echt alles uit de kast gehaald om de maar te voorkomen dat dit openbaar zou worden. En als je het boek van Bas Haan leest, dan betekent ook dat Rutte gewoon zit te liegen. Die heeft van het begin geweten hoeveel miljoen die crimineel kreeg. En het is, vind ik, een buitengewoon schandelijke affaire. Dat je in Nederland politiek kunt bedrijven om de ene leugen op de andere te stapelen. Nou, dat hadden we niet geweten als deze collega dat niet had uitgezocht. En ik denk dat het in een laat dan zeggen, president Bush heeft zich laatst tegen Trump gekeerd. En met name toen Trump zei dat hij zo'n enorme hekel heeft aan journalisten. En toen zei Bush... Dat heb ik ook wel. Maar ze zijn er om typen als mij in de gaten te houden. Want als je al mensen met macht, als je niet in de gaten houdt, dan gaan die mensen zich misdragen. En ik denk dat journalisten daarvoor zijn om met name, ze kunnen ook allerlei andere dingen doen, maar ze zijn er ook om machthebbers in de gaten te houden. Om te illustreren als zij zich dreigen te misdragen. Ja, en vind je dat de media dat goed doen? In het algemeen. In het algemeen. Ja. Nee, ik vind dat media dat in het algemeen niet goed doen. Omdat er veel te weinig tijd voor is. En de media in de hele wereld, maar ook in Nederland, is de laatste 10 jaar zo verschrikkelijk bezuinigd dat er eigenlijk heel weinig meer aan dit soort journalistiek wordt gedaan. Dat vind ik heel erg. Je bent nog columnist bij het Brabants Dagblad. Veel mensen zullen ongetwijfeld het Brabants Dagblad hier aanwezig lezen. Laten we het hopen. Ja, maar kun jij, als dit gezegd hebbend, nog wel instaan voor de kwaliteit van die krant? Ben ik daar ook niet meer verantwoordelijk voor. Er is hier geen pers aanwezig, dus je kunt eerlijk antwoorden. Nee, nou ja, dat is wat ingewikkeld. Het Brabants Dagblad was van de VNU, zo ben ik daar gekomen. Daarna was het van Wegener. Ze hebben Wegener vanwege het gewin de hele zaak aan Engelsen verkocht. Die Engelsen hebben de zaak volstrekt uitgebeend. Het was een hele lege winkel. En als die lege winkel niet door de Belgen was overgenomen, had het Brabants Dagblad niet meer bestaan. De Belgen van Tillo heeft al die 7 regionale kranten overgenomen en heeft ze verbonden met het Algemeen Dagblad. Dat vind ik een probleem. Want ik ben nog nooit een fan geweest van het Algemeen Dagblad. Ik vind, als je een rechtse krant wil lezen, en in het land mag dat gelukkig, dan kun je veel beter de Telegraaf lezen, want dat is een redelijk onbehouwen, maar gewoon een rechtse krant. Ik vind het nadeel van het Algemeen Dagblad dat alles leuk moet zijn en dat terwijl discussies in de Tweede Kamer toch gaan over verschillende maatschappijvisies, bijna alles wordt geleid tussen ruzie tussen 2 mensen. En daar bestaan 2 woorden voor die bijten op een
Nederlandse kop kunnen, namelijk Harrewas en Gekissebis. Dus ik ben geen fan van het Algemeen Dagblad. En daarom vind ik het jammer dat je uitgerekend het Algemeen Dagblad nu voor een belangrijk deel het Brabants Dagblad vult. Aan de andere kant, als het niet gebeurd was, had de krant niet meer bestaan. Ja, maar nu toch even terug naar wat je net zelf zei, dat het tot op het bot allemaal is uitgebeend. Bezuiniging, nieuwe eigenaren die nieuwe plannen hebben, et cetera. Jullie hebben het ook wel laten gebeuren als journalisten natuurlijk. Nou ja, ik denk dat jij ook wel je eigen opvatting hebt over de maakbaarheid van de samenleving. Er is natuurlijk wel wat gebeurd. Er zijn geen advertenties meer. Toen ik bij het Brabants Dagblad kwam in 1991, toen was het een rijke krant. En hoe kwam dat? We hadden buitengewoon veel abonnees. Ik geloof oplaag 180.000. Maar er waren drie soorten advertenties die waren niet aan te slepen. Huizen, personeel en auto's. En daar dreef de krant op. En die bestaan niet meer. Mm-hmm. Dus het zal ongetwijfeld zijn dat we allerlei dingen fout hebben gedaan. Maar de maatschappelijke werkelijkheid is dat kranten een belangrijk deel van hun inkomsten, dat die niet meer hebben. Laten we het eens even over de abonnees hebben. Hoe het aantal abonnees, hoe heeft dat zich de laatste decennia ontwikkeld? Dat heeft zich slecht ontwikkeld op twee verschillende manieren. Dat het aan beide kanten is teruggelopen. Mensen met een wat hogere opleiding, die gaven in toenemende mate toch de voorkeur aan een landelijke krant. En mensen met een wat gemiddelde opleiding, die lazen veelal het Brabants Dagblad, maar vonden de krant steeds te duur. En hoe zit dat vergelijkend ouderen en jongeren? Jongeren lezen überhaupt weinig krant. Maar dan denk ik, toen ik 20 was, las ik een krant. Dat weet ik ook niet meer. De gemiddelde krantenlezer op dit moment is een aardige mevrouw van, denk ik, 58 jaar. Die romans leest. Die gelukkig ook romans leest en daarom bestaan er nog boeken. Ja. En die ook kranten leest. Vrouwen zijn trouwere krantenlezers dan mannen. En dat is natuurlijk een ouder wordend gezelschap. Maar er bestaan er nog wel heel veel van. Ja. Want elke dag worden nog 100.000 Brabants Dagblad gedrukt. Dus ja. het is ja. Maar dan is er daarnaast nog de nieuwe technologie. Hè? De social media. Facebook, Twitter, Instagram, waar mensen het misschien vandaan halen. En met name de jonge generatie. Jawel, maar ik probeer tot mijn laatste snik vol te houden dat journalistiek, net als politicus, een echt vak is. En ik hoor tot mijn verbazing op radio en televisie mensen al enorme onzin beweren. En dan vraagt de reporter, hoe weet hij dat? Nou ja, het stond op Facebook. Terwijl iedereen alles op Facebook kan zetten. En daarom is journalistiek nog steeds belangrijk. Omdat wij, met alle fouten die we maken, toch geroepen zijn om drie dingen te doen. Vroeger hoorde je in mijn vak altijd, je moet horen en wederhoor toepassen. Maar dan begint pas het eigenlijke werk. Want je kunt wel zeggen, meneer A zegt dat en meneer B zegt dat het klopt niet, maar dan weet je het nog niet. Dus daarom is ons gespreksonderwerp zo belangrijk, dat journalisten blijven uitzoeken wat van belang is. Mag ik één voorbeeld noemen? Zeker. Om de moed erin te houden. Toen ik nog hoofdredacteur was, toen hebben wij een oud onderzoeksjournalistiek gedaan. Dat was een serie en die heette Boven de Wet. Want ons viel op dat mensen in Brabant die over de goede relaties beschikten, die konden in de meest fraaie natuurgebieden een hele grote villa neerzetten. Maar als je de relatie niet had, dan kreeg je een bekeuring omdat je duifhok 30 centimeter te hoog was. Toen wij dachten, hier hebben we wel een misstand te pakken. En daar zijn we jaren hebben we hier plezier van beleefd. Want het ene na het andere kwam boven. En dat vind ik een mooi voorbeeld, los van onze helden van de arena, wat je als regionale krant kunt doen. Dat je namelijk aan het licht brengt dat als mensen in Brabant over de juiste contacten beschikken, dan kun je eigenlijk alles maken. Als je die contacten niet hebt, dan ben je snel de pineut. Ja. We stellen samen vast dat het niet goed gaat met de dagbladpers. Het gaat ook niet goed met de weekbladpers. Ik reken die toch onder het kopje kritische journalistiek. Wat betekent dat over de controle en de verantwoording van de politiek over 10, 20 jaar? Nou, als dit zo doorgaat. Het betekent nu al dat er bij heel veel gemeenteraden al geen journalist meer zit. Hoe erg is dat? Dat vind ik heel erg. Omdat het betekent niet dat al het hele systeem in elkaar stort. Maar het is toch heel belangrijk dat de lokale politiek heel goed gevolgd wordt. En je ziet nu al dat de meeste landelijke kranten doen überhaupt niks aan gemeentepolitiek. Ook niks aan rechtszaken meer trouwens. Wat ook pijnlijk is. En regionale kranten, daar is zo bezuinigd dat heel veel gemeenteraden niet meer bezocht worden. Of door één journalist van de arena of zo, van een weekblad. Mm-hmm. En verder niet meer. Maar hoe erg is dat?
Dat is u beschrijft hoe het is, maar hoe erg is dat? Nou ja, ik vind dat heel erg, omdat elke vorm van macht, dus ook een gemeenteraad, gecontroleerd moet worden. En ik vind het ook erg, omdat je als burger toch wel mag lezen wat er in zo'n gemeenteraad gebeurt. En welke partijen waarvoor zijn en welke partijen ergens tegen zijn. Dan kun je, als je weer gaat stemmen, daar een beetje rekening mee houden. Dus vind ik dat heel erg. Zijn de lokale kranten in het algemeen toch niet te veel beschermheren van de macht juist? Ik heb het natuurlijk landelijk ook meegemaakt dat journalisten klagen over het feit dat de minister-president geen interviews wenst te geven aan bepaalde media, omdat die media in het verleden ooit negatief hebben geschreven. Ja. Of niet hebben geluisterd naar de voorlichter die correcties heeft aangebracht in de weerslag van een interview. Hoe braaf zijn journalisten eigenlijk? Nou, die het probleem is niet of ze braaf zijn, ja of nee. Het probleem is dat ze, het zijn twee problemen die samen zijn gekomen. Namelijk dat journalisten er steeds minder zijn en dus een chronisch tijdsgebrek hebben. En dat een ander type groeit in tal en last en dat is de voorlichter. Er zijn in dit land op dit moment, denk ik, veel meer voorlichters dan journalisten. En die voorlichters kunnen op een hele behendige manier de zaak naar hun hand zetten. Mm-hmm. Dus ik denk niet dat journalisten nou allemaal van die lamlendige mensen zijn die het uit hun handen hebben laten vallen. Ik denk dat veel journalisten dan gewoon het slachtoffer zijn geworden van de economische werkelijkheid. Mm-hmm. Dat de kranten gewoon minder draaien en er gewoon veel minder geld is voor goede journalistiek. Is er ook ruimte voor zelfkritiek? Denk het wel. Binnen het journaalje? Nou ja, dat is juist heel belangrijk. Dat je in een krant ook veel ingezonde stukken plaatst. En dat je kritiek op de media, dat je ook in die krant aan het woord laat. En wij zijn natuurlijk allemaal behept met ongeveer net dezelfde grote ego's als politici hebben. En dat zit ons. Geen jij bakken, Tony, hè? Nee, dat is toch zo. Nee, journalisten en politici hebben met elkaar gemeen dat ze zelf graag horen praten. Nou, en dat is niet meestal het grootste talent om ook zelfkritiek te hebben. Dat is in mijn vak een wat moeilijk onderwerp. Mm-hmm. Maar ik ben daar heel erg voor, los van jij bakken, dat wij dat toch doen. Geloof je dat er binnen redacties voldoende kritisch naar het eigen product wordt gekeken? Nee. En aan de normen en waarden die je ook als journalist hebt te hanteren? Nee, dat geloof ik niet. Ik denk dat op de meeste redacties veel te weinig over de eigen krant gepraat wordt. Dat er. Ik had toen ik daar nog over ging, elke morgen om 9:00 een vergadering. En dan bladeren wij de krant voor de dag voor. En toen hadden wij nog 13 edities. En ik vond ook dat elke afdeling, er werd altijd veel over geklaagd, maar elke afdeling daar ook aanwezig moest zijn. Omdat het hartstikke belangrijk is dat je over je eigen krant praat. En er was er altijd wel iemand die zei, ik heb geen verstand van voetbal. Ik zei, dat is niet belangrijk, ik ook niet. Maar je kunt wel beoordelen of het goed in de krant staat. Dus mijn opvolger heeft helaas meteen die vergadering afgeschaft. En dat vond ik heel jammer, want ik denk dat er over ons werk moet je heel veel blijven praten. Je moet elkaar scherp houden. En je moet elkaar wijzen op fouten. Want als dat ook niet meer gebeurt, en we hebben toch al niet zoveel neiging tot zelfkritiek, dan gaat het dus niet goed. Wat is het beste landelijke dagblad? De combinatie van NRC en de Volkskrant. Dat dacht ik al. Het gaat niet goed dus, zeg je. Dat is jouw stelling. Ik vroeg je net al, als we dat nou eens extrapoleren, 10, 20 jaar, waar zijn we dan als het gaat om de infrastructuur van de kritische journalistiek? Lees de redacties van de goede dagbladen en weekbladen. Zijn die dan totaal verdwenen? Gezien alle dalende inkomsten uit advertenties en abonnees. En wie gaat dan die vacature vullen van de kritische journalistiek in Nederland? Nou ja, ik ben natuurlijk ook door mijn leeftijd een letterknecht. Ik vind papier lekker voelen en ik vind inkt lekker ruiken. En dat is allemaal uit de tijd. Ik denk dat het steeds meer digitaal wordt. En dat over 20 jaar voor veel mensen een krant gewoon te duur is geworden. Dat het aantal kranten steeds minder wordt. En dat hoeft niet zo'n ramp te zijn als er via alle websites toch goede, controleerbare, verifieerbare journalistiek gepleegd wordt. En je merkt nu, ik hoop dat dat de toekomst wordt, dat alles wat kranten niet meer doen, onder andere omdat ze dan niet meer bestaan, dat dat wordt overgenomen door journalisten die op allerlei websites toch al goede journalistiek doen. Ja, maar nou doet het vervelende feit zich voor dat de mensen inmiddels zo geconditioneerd zijn dat ze denken, nieuws is gratis en het is te vinden op internet. Ja, dus hoe krijg je de mensen aan het betalen voor kwalitatief goede journalistiek via de digitale weg?
Nou, dat internet is alleen maar gratis, omdat heel veel van die journalistiek gejat wordt van kranten die ervoor betalen. Dus naarmate er minder kranten zullen zijn en minder journalisten, zal het internet ook verschralen. Dus er zal wat moeten gebeuren. En er zijn al bepaalde Amerikaanse kranten die lukt het toch om behoorlijk wat abonnees digitaal te krijgen. En ja, op een gegeven moment heeft het publiek het voor het kiezen. Als mensen tot in eeuwige dagen gratis informatie willen hebben, dan zal het opdrogen. Als mensen toch zo verstandig zijn om te denken, daar moeten we toch af en toe maar eens wat voor gaan betalen, dan zal het blijven. Ja, maar zal het niet ertoe leiden dat de overgrote meerderheid het dagblad vaarwel zal zeggen, zich met name zal oriënteren op internet voor niks, zonder te betalen. En dat die verstoken blijven van kwalitatief goede verhalen en bestookt gaan worden met allerlei flutverhalen die we nu ook al zien circuleren op internet. Daar kun je buitengewoon somber over worden. Alleen, ik weet ook niet wat je daaraan moet doen. Toen ik in Brabant kwam, zag ik dat al een derde van iedereen die in ons gebied woont totaal geen informatie kreeg. Want het verhaal was vaak dat mensen dan wel huis-en-huisbladen lezen. Maar mensen die huis-en-huisbladen lezen ook vaak dagbladen. Het zijn mensen die toch al in hun genen hebben om gedrukte informatie te lezen. Dus een derde van onze samenleving las niks. Was ongeveer, denk ik, ook een derde wat ook niet ging stemmen. En dat aantal zal alleen maar toenemen. Maar ik heb daar geen oplossing voor. Ik heb daar deel met jou alleen de allerlei sombere gedachten. Dat ik vind nu al vaak dat het amusementsgehalte enorm wordt. Als je naar de wereld draait door, alles moet leuk zijn om te lachen. Wilders wil worden niemand geïnterviewd, maar wel door privé. En die mag ik vertellen dat zijn poes Lola dood is. Nou ja, die onzin. Ja. En ik vind dat een buitengewoon vervelende. Wist u dat niet? Lola is dood. Ik vind het een buitengewoon. Ja, ik ben een oude journalist. Ik vind het heel erg. Mm-hmm. Nou, is in meerdere opzichten zijn Engeland en de Verenigde Staten ons voorland. Als je nu oriënteert op de media, de dagbladen in de Verenigde Staten en het Verenigd Koninkrijk, dan wordt het normaler en normaler dat persberichten verstuurd door instanties en bedrijven, dat die integraal worden overgenomen. Ja, en dat heet dan nieuws. Ja, dus in Nederland zijn er ook allerlei voorbeelden van geweest. Van iemand die fake berichten bedacht en dat gewoon allerlei kranten terechtkwam. Ja, dat komt door al die voorlichters. Die worden daar steeds bedrevener in. En die sturen allerlei pasklare. Ik zeg het altijd, pasklare berichten naar kranten. Die kranten dan allemaal opnemen. Ja, Jan, alles wat je erover zegt is allemaal waar. Alleen, als jij en ik de oplossing zouden weten, zouden we er heel lang over moeten doorpraten. Ik heb nog twee vragen. De laatste gaat over de oplossing. Nu de ene laatste. En dat is, wat gaat dit betekenen uiteindelijk voor, ja, ik kom er toch maar op terug, de democratie. Het volk aan de macht. Als het volk niet goed geïnformeerd wordt, hoe kan het volk dan zijn macht uitoefenen? Dat zal in die meest sombere bui betekenen dat mensen met makkelijke oplossingen steeds meer aanhang krijgen. En dat de wildersachtige typen die alleen maar communiceren via Twitter, dat die steeds meer macht krijgen. Omdat zij niet gecorrigeerd worden door anderen of omdat mensen niet de moeite nemen om die correcties tot zich te nemen. Ja. De slotvraag. Ik wil het toch hebben over een oplossing. Kijk, wij subsidiëren landelijk de publieke omroep. We hebben luistergeld afgeschaft. Dat gaat nu via de belastingen. Iedereen levert naar draagkracht een bijdrage. Daar worden de omroepen van gefinancierd. Levert over het algemeen een redelijke kwaliteit. Daar mogen we best trots op zijn. Is ook nog redelijk goedkoop in internationale vergelijkingen. Is iets soortgelijks niet noodzakelijk om die kritische journalistiek als redder, tussen aanhalingstekens, van onze democratie in stand houden? Natuurlijk. Ik denk 10 jaar geleden organiseerde de SP in Oudewater, en daar was jij bij, daar was Jasper van Dijk bij, voor een aantal mensen, ik was erbij, een aantal hoofdredacteuren, hebben 2 dagen zitten praten over dat soort dingen. En jullie hadden toen alle informatie bij elkaar geschraapt en daar bleek ook uit dat wij als land in Europa, we zijn eigenlijk het enige land in heel Europa die niets doet aan perssteun, helemaal niks. We hadden voorbeelden van Scandinavische landen waar het heel normaal is dat bepaalde vormen van journalistiek ondersteund worden. En dat betekent helemaal niet dat je dan over de overheid moet schrijven. Dus in Nederland is een goed voorbeeld
Maar ik geloof dat ze nu ook weer ruzie hebben in Friesland. Daar was het Friese Persfonds. En het Friese Persfonds, dat bestond uit een aantal hoofdredacteuren. En die gingen samenwerken om bepaalde dingen in Friesland, waarvan ze vonden dat er boven water moest komen, om dat met steun van gedeputeerde staten, om dat te kunnen realiseren. Daar zat 4 ton in. Toen vroeg al wel met enige gedeputeerde, kan het ook over mij gaan? Dat was het enige juiste antwoord, u bent de eerste. Ik heb hier met een aantal hoofdredacteuren een paar keer met Van der Donk, de commissaris van de Koning, over zitten praten. Om dat hier ook in Brabant van de grond te krijgen. Het leek me een buitengewoon nuttig idee. Het leek me ook heel goed dat regionale kranten en regionale omroep dan eindelijk eens goed gaan samenwerken. Maar ja, het is niet van de grond gekomen. En ik denk, want dan krijg je altijd weer dat verhaal dat je geen geld mag aannemen, want dat is van de overheid. Maar dat vind ik een enorme onzin. Je moet het wel clausuleren. Elke inmenging wordt ten zeerste afgeraden, want we straffen het af. Ja, je moet dat heel goed clausuleren. Maar als je dat doet, en als je als bestuurder de moed hebt dat te doen, en dat je als bestuurder ook de moed hebt te accepteren dat met jouw eigen geld jezelf ontmaskerd wordt, dan moet je dat vooral doen. En ik denk... Nou, dat is nog één probleempje. Dat is kranten, weekbladen zijn onderdeel van commerciële bedrijven. Ja. En wat je dus doet, is bedrijfssteun verlenen. Dus je zult ook garanties moeten hebben dat dat geld niet in de zakken van de eigenaren vloeit, maar dat het daadwerkelijk geïnvesteerd wordt. Ja, maar inmiddels zijn de zakken van die eigenaren redelijk leeg. Dus daarom? Ze nog gretiger? Ja, zijn ze nog meer. Ja, maar dat kun je allemaal afspreken. Je kunt, want de mediawet moet zelfs veranderd worden. Want op dit moment mogen, dat zal ook al jaren, dat is heel ingewikkeld, mogen regionale omroepen niet samenwerken met commerciële bedrijven. Dat zal ook al jaren anders worden. Maar dat is, als je dat wil, als je het niet wil, dan is er van alles tegen. Als je het wel wil, is het natuurlijk prima te organiseren. Als verstandige mensen kun je er allemaal afspraken mee maken. Dan ga je na 2 jaar even. Je komt met een raad van toezicht die het in de gaten houdt. Als je het wil, zou het kunnen. En dan zou je ook in Brabant kunnen financieren dat een aantal journalisten nog een bepaalde ontwikkelingen. Hoe is de Q-koorts kunnen ontstaan? Wat doen we met de versteniging van het platteland? Je kunt ze zo uit je mouw schudden. Dat toch gemaakt wordt. En dan komt dat in alle kranten. En dan komt dat ook via de regionale omroep. Maar dat is toch prima. Want dan gebeurt het tenminste. Ja. Dus ik zou er erg voor zijn. Tony, het zijn de dagen van de politici. Ik begin ze langzamerhand ook een beetje zat te worden op tv, moet ik u eerlijk bekennen. Maar woensdag zijn we er vanaf, eventjes. Ze krijgen allemaal 30 minuten. Je zijn net politici en journalist 8, zijn allemaal professionals. Je krijgt 30 seconden om je hartekreet met betrekking tot de kritische journalistiek, tot dit kritische publiek, te richten. Het is heel belangrijk. Daar gaat u in. Het is heel belangrijk dat u kranten blijft lezen. Want er is allerlei kritiek mogelijk op het Brabants Dagblad. Maar als er steeds meer mensen die krant niet meer lezen, dan hebt u straks op de arena daar helemaal niets meer over. En dat lijkt me voor ons gebied heel slecht. Dus blijf kranten lezen en blijf kritisch kranten lezen. Oké. Okay. Tony van der Meulen, dank u wel. En zoals altijd staan ze alweer klaar. Op tekst van Jongen Berendsen, begeleid door Leon Hoeks, is hier Willeke met het zout slotlied. Journalisten stellen vragen, Jan legt uit hoe het dan zit. In zout doen we het graag anders, de krant werd omgespit. Gaan ze wel tot aan het gaatje, lichten zij die ene steen. Kunnen zij nog investeren, nu de abonnee verdween. Als aardige vrouw van 56, zet ik hem niet aan de kant. Ik betaal dus voor mijn liefde, mijn meneer. Dat is de krant. En dat is allemaal zout, allemaal zout. Je mag komen zeggen of het goed is of fout. Of je links bent of rechts, of je denkt het te weten. Strooi het rond in zout, dan wordt het niet veel.
door de bazen. Communiceren lukt hen slecht. Leerkrachten kunnen dat beter. Hun passie raakte echt. Van de Bongert ga je houden. Frans die draagt hem in zijn hart. Steven is er groot geworden. Een talent is daar gestart. Ieder kind gun ik een Bongert, veilig en op kleine schaal. Niemand die jou uit gaat sluiten, anders zijn is daar normaal. En dat is allemaal zout, allemaal zout. Je mag komen zeggen of het goed is of fout. Of je links bent of rechts, of je denkt het te weten. Strooi het rond in zout, dan wordt het niet vergeten. Bidoua, bidoua, bidoua. Bidou, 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 bidou. Samen gaan ze naar de Kamer, samen gaan ze naar Den Haag. Gaan ze straks de toren delen? Tja, dat blijft even de vraag. Nog 2 dagen debatteren, woensdag is de grote dag. Na het tellen gaan we weten wie van hen de broek aan mag. Voor de winnaar gaan we vlaggen, blijven zitten doen we niet. Voor de Osse Kamerleden zingen wij ons volkslied. En dames en heren, ik heb voor deze ene keer een heel speciaal verzoek aan u. Namelijk of u op gepaste wijze met mij ons volkslied staand zou willen zingen. Dus ik wil u verzoeken om voor deze ene... Ja, heel fijn, dank u wel. Even te gaan staan. Zeggen of het goed is of fout. Of je links bent of rechts. Of je denkt het te weten. Strooi het rond in zout. Dan wordt het niet vergeten. Bidoua, bidoua, bidoua. Bidoui, doei, doei. Dan